zit maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorden wie live, Noorden wie live, Noorden wie live, bij Willem de Vries. En welkom bij Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. De komende 3 uur geven we in ieder geval het lied, het muziek vieren hier in deze studio met toch wel een bijzondere aflevering, kan ik je vertellen. Want alles draait Joet een beetje om Roel Slofter. Hij is dezelfde beskieren voor, maar we gaan wel het muzikale feestje met hem vieren. Februari is hij 80, hij had een geweldig muzikale erfenis achterliep, maar hij speelt het nog altijd met zijn groep Jetris. En dat weer voor mij de aanleiding om hem uit te nodigen en van hem een heel soort bijzondere gasten. We komen straks bij hem en we gaan rondblikken, we gaan vooruitblikken, want er komen een heel soort mensen die ondertussen maar al je projecten dwaan binnen. En ik vond dat ik van hem maar één man achter de bar uitnodigen kon om dit inhoudelijk al in ieder geval wat te duiden. En dan is het het natuurlijk op Beert Oosterhaven, die eigenlijk bij het feest van de Friese Academie zitten moest. Maar zijn feest van mij in ieder geval en van Noorderwind en van Roel Slofstra onderbreken wordt. Want zij is het Beert, hè? Mooi, dat is de best. Welkom. Ja, ik vind de Friese Academie een allermachtigst wichtig instituut. Maar ik vind Roel Slofstra een nog allermachtigst wichtiger instituut. Want Roel heeft uiteindelijk mij de basislijn van de Friestalige lichte muziek. Ik zal er laatst nog wat meer van zeggen. Ja. En daarom wil ik heel graag die feestmedie van de Friese Academie inleveren voor een feestmedie hier bij die, om Roel alle ere te aan die in tak komt. Hoe best het met de muziek, maar ook met de artiest en de jonger Roel Slofstra jet iets in oorrekening kwam? Kun je dat nog herinneren? Ja, ik weet wel waar hier in de tijd een hele eenvoudige grammofoon speelde. Als ze hier niet via de radio versterken moest. En daar hingen wij de LP een speeltuig ben ik, in de jaren 60, die hingen wij daar al op te lezen. Ja. En toen dacht ik, wat kan die man allemachtig mooi gitaar spelen, want toen wil ik dat ik nog leren. En nou ja, van die tijd heb ik het eigenlijk altijd volgen. En ja, later kwam ik daar als Kroonroer muziek verzeld, zult hij het weer op waarom. En zo waren ik een hele, ja, eigenlijk een hele boom mijn rol opbouwen kan. Het is ook wel heel aardig, maar de Friese Academie en vanuit die initiatieven er een soort top 100 geerstald. En Roel Slofstra staat er op in, hè? Ja, ik heb de mooie Friese top 100 2019 geerstald. En die wil ik aansnijden heel totaaljachtje, want dan krijg ik een beeld van de carrière van Roel Slofstra. Daar staan namelijk alle lieden in, dus 11% van de hele lijst is van Roel Slofstra. Ja. En elk nummer zit een 1 in, omdat Roel dus de nummer 1 van mij is. Dus dat begint bij nummer 100 en dat houdt op bij nummer 1. Ja. En die lijst, dan kunnen we aansnijden een beeld krijgen van wat Roel dus al hier aan platen produceren heeft in al die jaren. Ja, de man had een cv, ongelooflijk. Ik heb proberen met wat doorheen te lezen. Het is een beetje nog te kwart, 3 uur om daar al die jocht te gaan. Wat wel mooi is, en hoe neemt het alleen? Dit is hem, dat album, een speeltuig. Ben ik. En dit is wel mooi, we zien al je vragen. Dat origineel, dit weer de eerste. En dat zit ik even trouwens. Er zijn dus volle meer uitjeften van Roel Slofstra. Dus dat zei ik wel wat van het verlet van die platen in de tijd. Ja. Dus er weer verlet van hem hield het maar bij die platen voor Roel uit te brengen. En dan dingen ze er weer een oren sluif omheen. En dan heeft ze dezelfde plaat met een oren sluif en soms wat oren informatie erop. Ik vind die zin alleen al prachtig. Roel Slofstra zingt in de Friese taal bijbelse gedichten van Verder Schurer. En deze vond ik wel mooi op die orenplaat, want Roel heeft een grote natuurlijke aanleg tot zingen en een bijzondere fraaie dictie. Is net prachtig? Ja, dat wie die schreeuwen zo'n muziek, die kon in de tijd zo mooi wat wij nou vinden oud-Vrezen, dat was schreeuwen. Ja, maar wel mooi. Ja, en zat ze dat leert hier op het conservatorium, dat je dat zo op die netjes weer. Dat wie in de tijd dat de kranten nog een heer weer, dat de omroep nog een heer weer. En dat is nog al je oorzaken, dat ben nog al je van een groot part van die Twitter mijn heer. Snelle jongens. Snelle jongens, wat in de kwaad aan mijn hoeken. Kwaad aan mijn hoeken. Maar dat zie je dus dat het toch een tijd speelt, ja, van hoe in die tijd op die sluiven hoe muziek schreeuwen wordt. En vooral voor een artiest die te introduceren worden moest bij de mensen. Ik me strik voor de Amad nog net. Vind je? Dat vind ik eigenlijk net. Roel had zelf net een streek voor. Nee, ja. Dus ik denk dat we daar beide wel zonder kennen. En hier het jas kon wel. Nee, ik is al wel. Hè? Ik ken ze eigenlijk wel. Misschien dat een zo'n Siletje of zo wat in de kin hier. Dat is Roel zijn handelsmerk een beetje. Maar ik denk dat wij er zo wel op trokken. En ik heb trouwens een heel mooi boezgrondje hoor. Ja, keurig netjes. Dat heb ik droegen op de bruiloft van onze tweede dochter die is in mei trouwd. Ja.
Maar Nathaniel van Veen, die kist al wel. Ja, die winnen ik les nog. Ja, even een losse bende. Ja. En toen moest ik een beetje kreeg van de herenloon. Toen heb ik dat microontje gekregen. Wat ik wel grappig vind, dat Natalia weer 2 weken geleden met Jaap Lauws en die. En die hier ongeveer echt al zijn bloeske Ik was in trouwerij. Ja, hè? Dat hier er ook. Ze komen hier al in een trouwerijbloesjes. Ja, die was een hippie de bruiloft om samen te zijn. En dat je naar Noorderwien maakt, dan doe je dat soort bloesjes. Ja, dat hij kreeg het groentje om. Want ja, ik moest er een keer het Tjendijven zelfs. Ik heb maar gewoon een zwart noord. Goed, we doen aan in de historie, maar ik nee, het heden wat ik al zei, maar een heel soort muzikale gasten. Want Jetter is al optreden, maar ik Dan en Ankie ben ik ontzettend blij met Gerard Company, Piet Jan Sikkema, Grietje King, maar komt je nog del, Eddie Mulder, ben al die prachtig mooie muzikanten en ik Ines Timmers, onderwijs komt je nog. We hadden ze misschien wat oudere generaties. Maar de man naast die, Beert, dat is Volkert Wesseling, is friend of the show, nemen we dat mooi op zijn gay Fries Wurg. Hij had ze nou aan een column en 2 weken geleden weer 3 jaar. Maar toen kwamen de krek wat te let en toen zien we sabot vol. Dit programma zit altijd vierste vol. En toen ik wil tijd voor hem, maar kreeg naar fjouweren. Toen zei ik tegen Volkert, wat er gebeurt, de tredje krijgt toen het allereerste woord. Nou, dat is net helemaal uitkomen. We moesten in het programma deel zetten. Maar ik wil echt de allerjongste generatie eigenlijk in dit programma eren. Terug Volkert Wesseling het woord aan. Doe haast een mooie column van u. Ja. Sinds werd het op stiert, zoek ze. En dan kunnen we dan echt los met Noorderwien live. Nou, dat vind ik een heel strak plan. Doe krijg de microfoon. Dat doen we even. Ik sloeg man die werkelijk stijl achterover naar het lezen van bepaald nijsberucht. Ik weer naar mijn krek van bij het al, maar in één keer kleer wekker. Ik zeg dus naar de jongens nog het programma Onze Boerderij. Dus een kijkcijferhit van Yvonne Jaspers. Zij probeert maar de boeren in een positief dialoog te zetten. En op die wijze het publiek wat meer eftergroene informatie te gaan over het boerenleven. Om de boer en zijn stress wat meer te snappen. In mijn optiek nog een vrij oppervlakkig programma. Maar dat komt gewoon door het feit dat het boerenleven te complex is door de wet en regelgeving. De boer zelfs versoept er al haast in en dan lukt dat zeker net in het programma van Oeren om dat uit te lezen. En om het nog complexer te maken zien, lees ik man die te moon tijdens het Maasbrachtje dat tweede Kamerlid Tjeerd Groot van D66 een plan heeft om de veestapel betreft Bargen en Hin te halveren om daarmee het stikstofprobleem te verhelpen. Ik stikte haast van Lilkens in mijn stikje balen. En ik dacht, maar beste meneer de Groot, denk er eens even aan. Dus misschien wel een nobel streven, maar dat een barg als piekenboer halveren moet in zijn veestapel, dat zou hetzelfde wijs als een timmerman de helft van zijn gereedschap voor het gooien maat. Een buschauffeur maar de helft van de bus vullen mooi. Een vleentug maar voor de helft tankt werk in. En de politiek de helft minder debatteert. Zou dat goed komen? Nee. Als een boer de helft van zijn veestapel naar de slacht brengt, dan kan het bedrijf dicht. Zelfs mensen die het net goed rekenen niet kennen, like als mij, kunnen wel bedenken dat het qua centrage echt net uit kan. Het plan zou helpen om 4% stikstof te verminderen. Nou, beste meneer de Groot, dan heb ik misschien een ooroplossing. Let de boeren lekker werken, want ze doen om ons al genoeg. En dan kennen jou op uitzending gemist, je kennen die app wel, het programma Sembla opziekje. Zij hebben prachtige programma's maken hoe dat Nederland het beerputje van Europa is. Wat is het geval? Al het chemisch afval uit Europa komt naar Rotterdam om vernietigd te worden. Maar het aanbod is zo groot dat fabrieken dat chemisch afval alleen net verwerken kennen. Dus wat meer als de helft chemisch afval vermengd met stookolie van schepen. En die varen er maar best op en trotseren zo de 7 zeeën. Misschien is het een idee om eens te zien wat dat ons stikstof uitsteekt. Ik denk meer als 4%, maar dat is een gokje. Ach ja, meneer de Groot, jou zult het misschien wel beter weten als mij, maar ik weet al, blue nou gewoon, alsjeblieft, dus 1 keer, maar echt 1 keer van de boer af. Ga naar een boerenbeleefdag en vraag je wat hij of zij doet om het milieu zo min mogelijk te beschadigen. En dan kun je jou voor de camper meenemen, want het kost je 2 dagen voordat de boer uitpraat is om uit te lezen wat hij of zij voor het milieu doet. Maar waarom moet ik dit al je bedenken, wielst ik nog maar 5 minuten wekker ben? Maar al deze denkingen eet ik mijn stikje balen redelijk gefrustreerd op. Ik ren naar buiten, want achter in de tuin stiet mijn hinnenhak. Ik zou mijn 6 piekjes voeren. Ze zijn nog een week oud en ik zie ze elke dag groeien. Dat is prachtig. Maar er komen maar 3 te vast in.
Ik dus een slag om het hinnenhok rennen. Kom ik erachter dat een marter 3 piekjes opfretten het. Nou, meneer De Groot, ik ben hopelijk de eerste en de laatste boer die aan jouw plan voldoet. Volker Wesseling. En hoe de nieuwe generatie het eerste wordt. En misschien ook wordt het laatste Volker. Tjommer even hoe lang het bloed van een beetje. Ik ga naar Jetris, de groep van Roel Slofstra. Ik ga het album in de hand. Roel, wij gaan er van een beetje erin. Van een beetje nog wel even wie het weinig mee op praten. Maar welkom in Noorderwien. Dank u wel. Jo, speel je nog een prot? Wat is je? Jo, speel je nog een prot? Nou, de laatste tijd wel vanzelfs. Een reunie, dat vreegt wel om repetities en inverse meer iets. Maar dat maakt altijd weer van ondernemen dat we opkomen die chemie. En dat gaat heel stadig. Maar we zijn nog eens wel op een punt dat we, laten we het tevreden herkennen. Wat vind je ervan? Alle optredens, de publiciteit, zijn programma's dit van de media? Het is heel apart. Dat weet ik. Ik vind het aan de ene kant prachtig. En aan de andere kant denk ik, vrek me wel 80. Dat is wel een heel overhalen strijd verzeld. Je broezen of van energie? Ik hoop het, ja. Als ik zo ook kom, dan ga ik het goed doen, ja. Ze wist even spelen? Ja, oké. Maar waar speel je? Kun je ook de band even vaststellen? Dit is de groep Jitteres. En dat is Us Gappy. En dit is Us Elko. En dat is Us Hans. En dames en heren, dit is Us Roel en Us Jetris. Ik ben vereerd dat je hem joert van een beetje buis hier in Noorderwien spelen willen. Ze zijn een hele beetje te gast. Ze gaan meerdere nummers spelen, maar nou eerst toch wel het eerste nummer. En ik zorg dat er even wat microfoons nog klaarzetten. We maar terug Martijn. Ja, zangmodel dus. Ja, mooi. Oh, hij gaat staan steen. Ja, Martijn, hij gaat nog steen. Dus zo. Goed, zo werkt het. Het is een live show, dames en heren. Nogmaals, en heer, Jetris, live in Noorderwien. Ja. Alle verhalen hoe treurig beslaan zetten almeerst wakkeraardig uiteen. Begin is een poppen in het witske bestoppen en dat zoekt op het tomme. En de boervrouw die komen en beren, hoe leef en hoe zwiert. Ze weeske het liets meeske, lok en geniet. Ze had het begin dus van kweren en frommen. Zo binnen hier komen de wiezen, de dommen, de heren, de slaven, de rakkers, de braven. Verhaal hoe mal het ook rint, het had toch naar eens een leeflijk begin. Een jonkje dat boort het met vogels en blommen, de twan bij een smijtje en de engelen waaitje. En jong zette ze in binnengebed. Zo'n jonkje, kies jongen, zwarg had er net. Zo had het begin dus van kweren en frommen, zo binnen hier komen de wiezen, de dommen, de heren, de slaven, de rakkers, de braven. Prachtig, om zat Iepen en Joert, muzikaal, Noorderwien live. Hoe lang is het alleen dat je met Jetris begonnen bent? Dat is een titel in, hè? Ja, dat was in eind 70er jaren. Ja. Dat is heel lang geleden. Hoe kon je elkaar? Oh, ik geloof dat
Roel die woonde bij mij in de buurt vroeger in Leeuwarden. Ja. En ik heb volgens mij van hem ook gitaarles gehad, ooit. Ja. Dus zo is het een beetje begonnen. En hoe is het dan nou? Ja, je hoort jaren, maar je hebt nog meer optredens. Bij elkaar te wezen. Het is hartstikke mooi. Ja, we genieten er echt van. Ja, super. Hem stralen, prachtig. Kom straks weer bij hem. Waarom? Ik ren nog even naar de bar, want straks gaan we het volgende optreden hier. Beert Oosterhaven. Wat ik al zei, ik ben eens even in de skiernis doken en dan komt het al eigenlijk bij al die Friese muzikanten en skiernis te loren. Het is te kwart om het al je te benemen. Ja. Maar dit is wel een beetje de basis, hè? Zal ik eens even vertellen wat we nou beginnen met die Friese top 100. Ja. Dan zijn we eventjes, want we krijgen al een nummer jet en dat is namelijk de nummer 100 in de Friese top 100. Ja, maar ik zal eerst even vertellen waarom wij deze top 100 geesteld hebben. Ja. En dan maak ik het even lezen, want dan hou ik het een beetje behind, want dan was een beetje te redenrik. Roel Slofstra, die lag in 1969, dat is dit hier, dus krijg ik een hele eeuw als oertroubadour maar zijn LP een speeltuig ben ik. Nou, je redder, en hij er in verschillende verschijningsvormen. Ja. De grondslag voor de Friestalige lichte muziek zat wie die nou in allerhande verschijningsvormen kennen. En om Roel Slofstra te eren en stil te staan bij zijn grote verdiensten van de Friestalige lichte muziek, heb ik als muzicografisch meewerker van de Friese Academie de mooie Friese top 100 2019 geesteld. Want het voelt mij namelijk op dat in de Friese top 100 zat Omroep Friesland die alle decembers op altijd daar uitstuurt. De laatste jaren al hier en daar geen nummers van Roel Slofstra meer te vinden binnen. En dat wil Roel de jaren terug maar liefst 13 albums uitgebracht heeft. Het heesteende en tige verzwarige werk van Roel Slofstra van Nijs in het omteken brengen, wie dus de tweede reden van mij om een alternatieve, mooie Friese top 100 geer te stellen. En in die top 100 wordt 11%, ik zei het al, van de liedjes vertolken door de Friese oertroubadour zelfs. De oren 89 liedjes lezen, wat stil, sfeer en onklang onbelangrijk, min of meer in het verlengde van Roel Slofstra zijn werk. En op zo'n wijze is een volkstaligheid ontstaan van wat uit een hele eeuw Friese lichte muziekproductie, dus van 1969 tot dit jaar 2019, al mooie uitkomsten opleveren had. Nou, dan kijk die zeker stikken wat van die liedjes even taaljaartje en dan kan de Gerrit en Company los. En omdat het juist de officiële uitraap is van een reunieconcertreige van Jitters, Roel Slofstra, heb ik het lied van het treurige verhaal, wat nou krijgt al spelen is terug, Roel, en Jitters als nummer 100 zet. Want ik zei al, Roel werd een 1 in zit, Roel is top, dus nummer 1. En op elke plek werd een 1 in zit, in deze top 100, daar staat een lied van Roel. En het aparte is, Roel is hier aan het optreden, Roel zal maar Jitters een reunie toenemen. En dat wil Roel zelfs in 2012 in die prachtige documentaire die Bart Kingma van Omroep Friesland maakte, het over de Friese oertroubadour, duidelijk zei, op een van de eerste vragen van Bart Kingma, dat er nee en ten inter weer optreden zou. Nou, wat zeg het. Dus de titel van het nummer, het lied van het treurige verhaal, ja, dat is helemaal net zo treurig, want het is juist helemaal net een treurige dag. Het is juist een feestdag, want Roel die gaat weer op tournee. Nou, dat is toch prachtig, goed je op je verhaal weer omkomen kunnen. Ja, mooi dan. Ja, nou goed, dan ren ik even een paar liedjes bij die ballons werd Roel stiet. Hij stuurde dus uiteraard ik op nummer 91. En daar staat erop mooi het nummer David Dons. Dat is een prachtig lied van die cd, van dat album uit 1969, die in 2015 op cd uitkomen is weer. En dat is... in wijze is het dus in 1969 al hier mooi begonnen. Het zijn teksten van Peter Schurer uit de Gitaar bij het boek, een band die in 1969 uitgekomen is. Schurer wie al verstonden. Dat hier Louise Godin, die tik aan het conservatorium in Den Haag studeerde, kreeg als Roel de wijzen bij Skreun. En een van die wijzen had Roel zelf Skreun, en dat was de ballade van Ragab. En die leed ik in mijn oorboek. De volgende dag liet ik daar die hele Friese muziekproductie van 1969 maar beginnen. Wie het begint? Ik kom aan weer bij die brommer. Ja, want er valt van alles te vertellen, Jort. En Beert is vol enthousiasme. Dat deel ik, want dat vind ik alleen maar mooi. Ik ga naar Gerrit en Company en die gaan dus nog eigenlijk als groep zelf spelen, Gerrit. Ja.
Roel Slostra, hoe lang is die al in die lim als muzikant, als liedje? Al sinds 19... Even zien. Ja, 1969, 1970. Toen mijn eerste vrouw die hier in speeltoer ben ik. Die LP. En ik heb Roel ooit een keer moed. Dat weet ik zelf niet meer op een Jedi-feestje ergens op hier in Ljouwert. En en sindsdien heb ik hem altijd een beetje volgd eigenlijk, ja. We praten straks, want, en dan maak ik net alles omtraapje hier. We komen bij Piet-Jan Sikkema uit. Straks het verhaal Piet-Jan Sikkema, maar ja, je bent eigenlijk tekstcrewer, hè? Je bent jong natuurlijk. Altijd dwaande west met teksten. Altijd dwaande west met teksten. En daar leert je link met Roel Slostra, hè? Nou, Ah. ik heb als jonkje van jochentje, denk ik, eens een keer een paar teksten bij Roel in de bus dingen. Want ik vond het hij die prachtige dingen. Wij hier dus ook een speeltuig en zo. Maar hij werd te braaf. Maar met die teksten is nooit wat dingen worden. En we zijn tijdgenoten en we komen elkaar rond om te zien. Maar geen teksten van Roel schrijven. Nee, maar ze lijn wel bij hem in de brievenbus. Ja. Ze is allemaal vrij als ze het nog had. Welk nummer game door? Lauwers mat maar net. De Lauwerzee is 50 jaar dicht en 40 jaar lang heb ik dit schreeuwen. Nee, only van actie. Live in Noordwijk. Tolf of 10, jou is die lauwers maar, nog een 8 zoon. En net toerist of boer, 6, 5, 4, dat zit het had dus vakker, 3, 2, 1, 4. Arbeidje de jonge studenten, PA's en leerlingen HAVO. Je krijgt een mooi uniform en mij je fijn zitten voor de NAVO. En nog al niet de lauwers, maar om daarboven dat nog te leren. Om met zitten te stitten en die bajonetten oor in het lief om te keren. Tof als 10, jou is die lauwers maar, nog een 8 zoon. En net toerist of boer, 6, 5 jaar. Dat zit ooit had dus vakker, 3, 2, 1, 4. Die groen in de lauwers, maar is te goed van natuur en verboren. Die groen is een gadelijk om soldaten met tanks doorheen te sturen. En wij hadden in Den Haag bij de Ventje en leger vergoed in Hollen. En kan u ze niet verdomme wat die stomme boerenlul in de lauwers maakt daaromtrent vollen. Of 10, nou is die lauwers maar, nog een 8 zoon. En net toerist of boer, 6, 5, 4, dat zit ooit had dus vakker, 3, 2, 1, 4. In 2, 3, we Sylvietjes krijgen. 4, 5, 6, we jouwen ze een reis. Staan 8, 9, dat ze dit duidelijk joggen. 8, 9, 10, je zit bij ons net in. Kom, laat het maar zitten met die tanks, wij zijn solidair bij de vogels. Wij zijn zin op het zitten en zin het geweld van kanon en kogels. Us bouwgroen bedoen en us viskwetter kon dat zitten. Ons je een echt taal. En boeren en viskers en vogels en mensen die erop en we moeten dit neerhalen. 1, 2, 3, wij Sylvietjes krijgen. 4, 5, 6, wij jouwen ze een reis. Figuurlijk, zo'n 8, 9, dat ze dit duidelijk joggen. 8, 9, 10, je zit bij ons net in. Piep, piep, doedelio, tweet, tweet. Bloei, bloei, groei, groei, riep, riep. Koek, koek, gak, gak, griet, griet, roekoek. Kwek, kwek, mine, min, boe, boe, bij.
Piet-Jan Sikkema en dan begeleerd door Gerard en Company. Straks nog volle meer Oeroel Slofter en de orenmuzikanten en natuurlijk alle verhaal. Maar eerst het Nijs. Super op internet in de Lietse keren van Noordwest-Friesland. De Friese gemeenschap op Glas stiet de popel in om een glasvezelnetwerk aan te lezen. Dat kent als 34% van de bewoners ja, zei zijn glasvezel. En voor 16 september een abonnement afsluit. Meer informatie? Ga naar glasvezel voor noordwestfriesland.nl. Alsjeblieft, uw auto is weer tip-top in orde. Ik kies voor vertrouwd onderhoud van Autovakmeester. Voor alle merken, altijd in de buurt. Kijk maar eens op autovakmeester.nl. Ai, wat een voordeel mensen! Nu bij Kruidvat potten Steamerroll Ice en Original van €2,99 voor €1,49. Dat is een potje voordelig, hè? Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Tot en met 29 september is het Salon de Promotion bij Renault. En krijg je niet 2, niet 3, maar tot wel €4.000 voordeel op al onze modellen. Wees er snel bij, want dit aanbod geldt maar tot en met 29 september. Ga voor meer informatie naar de showroom of kijk op Renault.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Het Frieske Nijs nou. De brand van de morgen in een loods in Muntjeseel is onder controle, maar het bleef er nog wel de hele dag naaibanen, verwacht het de brandwacht. Dat komt doordat de loods vol met strieën ziet. Van de loods en een kantoor is niet oerbleun. De brandwacht koet Wenhoes wel behouden. Er ben je mensen en bisten verwoenen rekken, al wie dat nog net samen kleer, vertelt verslagjouwer Bouke Deelstra die er weer. Ik op weer een loods wat vol weer met strieën, er zit nek hinders in. Ja, en dat weer nog wel even spannend. Dus het eerste wat meneer Zuiden maar ik die hinders redden. Maar dat wist zo makkelijk nog net, want die hinders die zitten helemaal achter in de loods. Zochten naar bescherming ergens, maar ze moesten juist uit die loods. En dat betekent wel dat ze echt toch een reegordijn heen moesten. Oh. Dat weer heel pittig, maar uiteindelijk is dat gelukkig wel slagen. Het zoeter worden van de landbouwgroen is een probleem dat heel iets meer speelt en ook in Friesland moeten we de rekken maar houden. Vooral bij de Waadkust. Als oplossing wordt op verschillende plekken bezocht om de groen weer zoen te maaien en er wordt ook werken aan landbouwproducten die het op zoete groen groeien kunnen. De oude van Noordenburg organiseert een congres over de verzilting. Het probleem is nou nog te oersje, maar het kind veroorzaakt. De verwachting is wel dat als gevolg van klimaatverandering, zeespiegelstijging, eventuele verdroging van sommige gebieden en ook door veranderende regenpatronen, dat de problematiek van verzilting op steeds meer plekken zich voor zal gaan doen. Dus het is zeker tijd en zaak dat we gewoon nu dit dossier bij de kop pakken en gewoon allerlei strategieën gaan bedenken, zodat we goed op de toekomst zijn voorbereid. Volleybalclub VC Snits had vlak voor de start van het nijenseizoen nog een nieuwe speelster lutsen. Dat is Iris Reinders. Ze is 23 en ze speelt het op de boetenaanval of als diagonaal. Reinders had eerder in Assen en Zwolle spelen en vliet niet kwam ze uit de Belgische competitie. Ze is ook een goede beachvolleybalster. Ronde Simmer had ze vaak podiumplakken hellen en ze waart zelfs een keer eerst in een World Tour toernooi. Het beachvolleybalseizoen is nu aanroend, zodat Reinders haar vliegen wieken bij de selectie van de Snitser volleybalvrouw jongens Slutekoer. Architect Pierre Kuipers is vooral bekend van het Rijksmuseum en het Centraal Station in Amsterdam, maar hij had ook kerken ontworpen die in Friesland staan. In het rand van de Iepen Monumentendag morgen is de oerpaken Caesar van Kuipers op bezitte in de Sint-Jozefkerke in Heeg. Dat er 3 kerken van Kuipers in Friesland staan, dat is bijzonder, vertelt er. Ja, hier in de kerken is het vrij bont, wat ik bekend ben met kerken, Xavier, dat ik dat weet. En dit is net het goede fragment. Dit is collega Maaike van der Hoek die in die kerken wie in Heeg. Dat dus de oerpakensezen van Pierre Kuiper wie. Die vertelt dat het bijzonder is dat er 3 kerken van zijn oerpaken in Friesland binnen. In Amsterdam zijn er nog een paar meer. Maar hier is het bewaard gebleven. In Amsterdam hebben ze er een aantal hele mooie afgebroken. Daar hebben ze nu spijt van het haar op hun hoofd. Hier is men wat behoudender geweest, met wat voorzichtiger geweest. En heeft dus deze juwelen hier kunnen bewaren. En wat dat betreft is het redelijk uniek, ja.
Dan het waar. Het is droeg, de zon is erbij. Er zit een matige en wat westelijke wind en het is 20 graden. Morgen hebben we zinneskien waar, er zit dan kwalijk wind en het is 19 graden. Snijden ik weer simmer waar, dan wordt het 20 graden. Heeft u een blaasprobleem, zoals verlies van urine of niet kunnen plassen en moet u katheteriseren? Coloplast biedt diverse oplossingen die uw leven een stuk aangenamer maken. Bekijk de oplossingen op blaasoplossing.nl. Tijdens de glasactiedagen bij Belisol betaalt u voor uw glas maar €1. Ja, €1. Belisol. Belisol. Kozijnen en deuren zonder zorgen. Laat een blaasprobleem niet uw leven bepalen. Blaasoplossing.nl. Mag het licht uit? Mag het licht uit? Mag het licht uit? Nou, wat graag. Gelukkig is het de laatste zaterdag van oktober weer de jaarlijkse Nacht van de Nacht. Honderden bedrijven, gemeenten, restaurants, tienduizenden mensen doen die nacht mee aan allerlei activiteiten om eindelijk weer eens van het nachtelijk duister te genieten. Dus doe zelf ook mee. Doe het licht uit en ga naar nachtvandenacht.nl. Het zijn de nationale fietsinruildagen bij Stella. Je ontvangt nu minimaal gegarandeerd €650 inruilvoordeel bij aankoop van een nieuwe e-bike. Benieuwd? Download de gratis actiebrochure op stella.nl. Feesttaart bestellen? Gefelicitaard.nl. Altijd iets te vieren. Het zijn de nationale fietsinruildagen bij Stella. Je ontvangt nu minimaal gegarandeerd €650 inruilvoordeel bij aankoop van een nieuwe e-bike. Kijk op stella.nl. Omroep Friesland. Morgen weer live bij Willem de Vries. En wij gaan terug bij Noorderwiel Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Waar Roel Slofstra Joert centraal zit met een heel soort muzikanten eromheen. Dan krijg ik verhaal, dan krijg je de top 100 van Beert Oosterhaven, man van de Frieske Academie. En hij had de mooie top 100 van Friesland geestald. Met alweer keer Roel Slofstra, maar dan ben ik nog een heel soort oortitels. En ik bedoel dat we nou het Bibelse stuk wat we verlitten binnen Beert bij. Ja, wij krijgen nou even in voor het nou een eindje beginnen. Ja. Want die staan er uiteraard ik in. Maar Roel Slofstra, die zijn Bibelse lied, daar levert dus op tekst en verder nog een tweede LP op. Dat wie in 1974 en dat wie het goede levenszaad dat erop staat. En daar heb ik van Keers het nummer Herodes en de Doper. En dat is een pracht van een Bibelse ballade, dus weer op tekst van Verder Skurer. Ja. En ik van mensen die net Bibels binnen, samen te zeggen, is dat een prachtig lied om gewoon te jaren, want jaren het allemaal gewoon als een mooi folkballade. En het mooie van deze plaat is, het Goed Leven, dat Roel heeft er zelf prachtige compositie verschreven, maar zijn huid, Jan, het had ik die. Okay. En ik zal hem eventjes van hem lezen wat ik daar schreeuwde in mijn artikel naar aanleiding van het opnieuw verschijnen van deze plaat op CD. Dat heb ik opgeschreven in Ensaf, dat ik er muziekredacteur van ben. Hoyt Jan componeert in een volle traditionele, zuiver klassiek impressionistische stijl als zijn zoon Roel. Ja. En hoe doet Roel het aan? De composities van Roel weerspiegelen daarvoor heel duidelijk de folkgeest van zijn tijd. De 60er en begin 70er jaren van de 20e eeuw. Als ik namen van artiesten die Roel Slofstra grif inspiratie voor hij het nemen maar zo, denk ik aan sokken als Joan Baez, Buffy St. Marie, Joni Mitchell, Gordon Lightfoot, Loudon Wainwright III, Paul Simon en Art Garfunkel uit Noord-Amerika en Ralph McTell, Bert Jans en Maya Carta en Sandy Denny uit het Engels. Dus Roel zit in die tijd heel dichtbij die folkmuziekbeweging van zijn tijd. En dat is dus het verschil met hem en zijn huid. En om daarmee af te sluiten, doet die plaat van Roel uitkwam, toen had Sietse Jan van der Molen, wichtig publicist in Friesland, die had een stikkel in de oude kranten. En wat hij zei is dat de zijn jonge liedsen toch eens een stikmanig Friesk-talige LP's verschijnen. Maar dat het nog net zo is in 1974, dat daarbij geliks ik maar een top 20 van de maatje wees zo. Ja. Nou, en het komt daar aan 2019 om hoeveel is er zo'n die tijd net verschijnt. En daar had Roel een verschrikkelijk wichtige rol in spelen, toch daar als het ware de trend van te zetten. En daar ben we heel blij mee. En blij dat hij hier het is. We praten daarin van de week nog maar Roel Slofstra zelf. Maar we willen toch even deel zetten met skiertnis, met de verhaal, de top 100. Dus dat komt wel goed. En dat is ook een echte muzikant. Praat je nou liever als je speelt of is het liever spelen dan praten?
Allebei. Dacht ik al. Hartstikke mooi. We gaan naar Nana. Ik vind het ongelooflijk leuk dat je er bent. Je bent volgens mij hartstikke jij hier aan World Tour West. Zo maak het hartstikke, hè? Ja, we zijn vanaf februari sinds maar een week strijden vlien, ben we heel tijd in het Boeteloon West. Ja. Ongelooflijk. Ja, fantastisch. Het gaat maar trouw, hè? Ja, het gaat maar trouw. Gelukkig wel. Maar ik ben blij dat je er binnen. Blij dat je in Friesland bent. Want dan kon je hem uitnodigen om hier van mij het muzikale feest te vieren. Rondom natuurlijk de muziek uit de jaren 60, 70, 80, lief eerlijk wezen. Roel Slofstra, ja, het verhaal is duidelijk, hè? Ja, zeker. Prot link ik met hem natuurlijk. Hè? Ja. Roel wie mijn gitaarleraar. Ik kwam bij hem op les in 1964. Wow. Ja. En die allereerste les die was spectaculair, want ik wie op de Nijstad met mijn gitaar zo onder de arm bezocht ik te fietsen en daar knalde ik in een auto op. Nee. Dus ik moest Holland, daarheen goelend, mijn beschadigde knibbels en de fiets achterlittend. Daar kwam ik goelend 20 minuten te laat in op de eerste les. Het is goed kan. Het is goed kan. Een goede master. Ja, zeker, ja. Mooi, ik wil je vragen om een aantal nummers te spelen. Je moet door drie achter. Welke beginnen wij? We beginnen met een lied ter ere van Disse Die en van Roel vanzelfs en van de muziek. En dat lied dat heet Disse Die. Nana en Ankie, live in... Disse Die, begin terug. Ja. Het gaat namelijk om Disse Die. Er is maar één die in de hele onmetelijke eeuwigheid. Er is maar één die. Er is geen morgen, er is geen juster. Er is alleen nog maar Disse Die. En waar ben er al hier bij? Hey! Dit liegt een dij als alle oren, maar dat is net wie is, als is ik jou. Met jetter wie en wij, exact bij mekaar als nou. Voor dadelijks bij het ontwijtje wilde ik jou gij. Die joet geen wij het meidje, dit is dus grote dij. Disse De gekke dij is een geschenk van die en mij. Disse die, mooie dij, de belipje maakt het blij. Disse die, perfecte dij, had zijn eigen dynamiek. Disse die, selecte dij, is in de eeuwigheid uniek. wat een dij, Disse die, deze dij, wat een die. wat een dij, Disse die, deze dij, wat een die. Wat een grandioze magnifieke die. Joet viel ik mij happy, Joet viel ik mij goed, want wat er wordt, dat weet dat toch, dat is toch correct die dij van Joet. Ik ben net van juster, dat is voorbij, ja dat weet toe. En morgen is een illusie, clip je nou en dat viel goed. Disse De gekke die dij, is een geschenk van die en mij. Disse die, mooie dij, de belipje maakt het blij. Disse die, perfecte dij, had zijn eigen dynamiek. Disse die, selecte dij, is in de eeuwigheid uniek. wat een dij, Disse die, deze dij, wat een die. wat een dij, Disse die, deze dij, wat een die. Wat een grandioze magnifieke die. Ik waardeer je alle keer, alle dagen ben bijzonder, maar krijg deze is speciaal. Uitzonderlijk, een wonder, deze dij belip je ik in deze mooie leids. Ik liet hem net ontkomen, deze grandioze dij. Disse De die gekke dij, is een geschenk van die en mij. Disse die, mooie dij, de belipje maakt het blij. Disse die, perfecte dij, had zijn eigen dynamiek. Disse die, selecte dij, is in de eeuwigheid uniek. wat een dij, Disse die, deze dij, wat een die. wat een dij, Disse die, deze dij, wat een die. Wat een grandioze magnifieke. Nee, in het verliezen, wie er een dij als Jood en die select neer wegkomen en voorbij viel dat wel goed. Is dit de dij van mijn lippen? Nou, van mij dus net de vraag. Daarom ben ik hem ontvieren en dat ook maar al te graag. Pieper de piep, Hoera! pieper de piep, Hoera! pieper de piep. Hoera! Disse die De gekke dij, is een geschenk van die en mij. Disse die, mooie dij, de belipje maakt het blij. Disse die, perfecte dij, had zijn eigen dynamiek. Disse die, selecte dij, is in de eeuwigheid uniek. wat een dij, Disse die, deze dij, wat een die. wat een dij, Disse die, deze dij, wat een die. Wat een grandioze magnifieke die. woe!
Dankjewel. Het tweede lied dat heet Mankeliek Locomotievenlied. Het idee van dit lied dat komt uit Amerika. Doet we daar een bepaald tijd op tournee wien. En na de concerten kwamen we heel tijd in eenzelfde huis waarom. Daar logeren we sinds maar 3 weken of zo. En na het concert zitten we dan altijd nog in de tuin, want het weer prachtig mooi waar. En daar dronken we nog een glasje wien en daar babbelden we nog wat. En dan in de 40 jedden we de trein. En dat wordt al een kwartier, 20 minuten. Het begin van zo'n trein, op het moment dat die helemaal weer uit beeld weer of uit het gehoor weer. En dan moesten we altijd denken aan die muzikanten die jet iets met die trein, met die vrachttrein reden. Dat wie Woody Guthrie en Cisco Houston. Ik nog volle meer muzikanten die en dat. Maar ik dacht heel tijd aan deze beide muzikanten. En dus ga ik letter dit lied maken ter ere van deze beide muzikanten. Mankeliek Locomotievenlied. Wow, wow. In Amerika op tournee, bijzondere momenten. Jongens, let het concert Waarom op uw stee, onder de sterrenhemel, nog wat praten en drinken. Dan in een fiette klinkt in een nacht oneindig lang een eeuwig lied. Het lood van een trein slepend mij vracht, een mankeliek locomotievenlied. Ik mag denken aan de lading in containers, kratten en kisten, grondstoffen, materialen, steenkool, zonnen en pisten. Ik krijg een beeld van jongende mannen, onderwijs op haar eigen route, omzwalkende muzikanten, Woody Guthrie, Cisco Houston. In Amerika op tournee, uitzonderlijke momenten. En rieden concerten in de USA. Elke dag onderwijst naar instrumenten. De spoorhekken dicht en wij ervoor. Een trein, er komt geen eind aan. Een kwartier lang zorgen wij niet ons als wagon, naar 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 wagon. Ik mag denken aan het traject van alwaarts haar reis beginnen. Aan het eindpunt denk ik echt van deze treinende bestemming. Ik dream ervan ze te moedje die naar vrijheid longerende jongens. Te reizen met Cisco en Woody, mij ze te spelen, mij ze te jongen. In Amerika op tournee, onvergetelijke momenten. Het lood van gigantische roepen op rails. Ik moet er geregeld wij ver ontdenken. Dat drietonige treinakkoord, de echo daarvan bloot een geniet. Dat wat mij al gedurig bekoort, is dat mankelieke locomotievenlied. Woe, woe.
Dank u wel. Prachtig. Zo zochten we de trein in de 40 voor te rijden te litten. Ik geloof dat je mee wisselen matten of net? Ja, nou, zo, dan kan ik nog even maar rol praten. Want ze had hield dit oerrol, maar ik moet ook even met mij rol praten. En ik denk, let je het eerste oer een beetje met rust en dan bouwen we dat een beetje op. Ja. Nan en Ankie. Kun je nog herinneren dat hij... Ja, dat weet ik nog heel best. Ik vond dat verschrikkelijk. Die jongen was zo treurig dat hij... De gitaar wie kreeg net kapot, dat wist hij gelok. Maar hij kwam binnen met trainen en ik denk, nou, ik had er maar neer omheen alleen, want ik denk dat is zo sneu voor hem. Maar ik weet het nog precies. Jouw jonge les, net alleen om hem, maar om meerdere mensen. Wie dat gewoon nodig omdat jou als muzikant leven woon? Of vond je dat gewoon leuk om de jonge Rijn van toe onderjocht te gaan? Nee, dat was gewoon een kwestie van... De wie in Leeuwarden wie een gitarist, Pieter van der Staak. En die ging voort. Dat is heel lang lien dus. En toen zie je het muziekschool zonder gitaarleraar. Ik wie die ene ook in Leeuwarden die klassiek gitaar spelen ik hoor. Dus toen belde Matthäus, ziet er die man ook. Ken je je les aan? Dus dan ben ik dus op die muziekschool terug te gaan. En later doordat ik heb met mijn papier en ik ben naar het conservatorium gegaan. Maar toen zong ik net zo volle... In die zin als wat ik letterdien had. Dus wel eens een keer, maar net fulltime. Wat ik letter wel dien had, maar doe nog net. En weer les aan. Nou ja, dit is een jong kerel van de door. Ik kom straks weer bij je waarom. Want we praten net alleen, we zullen een heel soort muziekjerk van de Migje. Nou ja, het verhaal van Nan is wel duidelijk. Ankie, hoe stieft hoe gewoon van de door? Bij Roel om gitaarles? Nee, ik had nooit les van Roel. Nee. Had u überhaupt les hoor? Ik had wel wat les van. Toen ik 14 jaar weer, toen dacht ik van, ik wil zongen. En ik wil mezelf begeleiden op gitaar. En toen ben ik in Burgum bij Aaltje van der Meer. Heb ik les nam, 2 jaar. En later begeld en bij Nanne. Kon je me goed, maar horen we weer dat een soort van, wat ze willen nemen, een scene. Hè? Dat in alle generaties, haast op een muzikant, die ken elkaar, die komen ook zien bij optredens. Wie dat ik met Jim en Roel Slofstra en Jim generatiegenoten samen een beetje? Ja, zeker. Maar ik kwam eigenlijk meer in die scene. Die scene, die wie er al. Ook hier, die bestie al? Ja, ik ben wat jonger als die Molly en dus het bestie al. Dus ik kwam daarin. Ja. En dat is een mooie, prachtige omjouwing. Ja. Mooie omkrieten om daarbij te wezen. Nou, en in de tijd het alles eigenlijk nog nij wie, hè? Ja, zeker. Bij Hatsenburg hebben we de documentaires en de generatie die alles al een keer uitverretten hebben bewezen van spreken. Ja, klopt. Ja. Maar in de jaren 60, 70, wie alles weer moest toch ontdutsen worden? Ja, zeker. Ja, maar prachtig. Ja, spannende tijd. Ja, hele spannende tijd, ja. Nou, goed. Ja. Oh, wat hast je nou? Het is een concertina. Concertina, oh prachtig. Ja, nou, dit is het oudste instrument in familie van het accordeon. Ah. In feite is alles hier bij me gewoon. Ja, ik heb hier weer te volle meer van dan ik. Maar dus eens het werk. Ik wil net van mijn beurt praten. Ja, wel. Ja. Ongeveer. Welk nummer game er met wat? Dan gaan we het naar de titel in. Hoe heet het nummer? Dit nummer dat heet Drinklied op het Libben. En het is een tekst van Jurjen van der Meer. Live in Noordwijn. Let us drinken op de maaitijd, op het eerste groene blad, op de vogels in de verte, molk en soep die zaad. Op de vogels in de verte, molk en soep die zaad. Let us drinken op de maaitijd, op het eerste groene blad. Op de zinnen en de zee, op de lange jochten, wiet bier, wien en hunning thee. Op de lange jochten, wiet bier, wien en hunning thee. Dit dus drinken op de simmer, op de zinnen en de zee. Let us drinken op de Jestwin, op de Rijnbui, op Rut, op frambozen en kastanjes, bij zo'n bokbier drink maar uit. Op frambozen en kastanjes, bij zo'n bokbier drink maar uit. Let us drinken op de Jestwin, op de Rijnbui, op de Rut.
Let us drinken op de winter, een pak snie op dek en toer. Drink de bloemen van de glazen, zet de glühwein op het vuur. Drink de bloemen van de glazen, zet de glühwein op het vuur. Let us drinken op de winter, een pak snie op dek en toer. Let us drinken op het libben, op de leefde, op uw stwa. Let us drinken op de toekomst, kom wij kinderen vol in ha. Let us drinken op de toekomst, kom wij kinderen vol in ha. Let us drinken op het libben, op de leefde, op uw stwa. Let us drinken op de toekomst en het allinnen die van uw stwa. Op je olie voor wij drinken, dan wat de geren als de Marien ha. Op je olie voor wij drinken, dan wat de geren als de Marien ha. Op je olie voor wij drinken, dan wat de geren als de Marien ha. Fantastisch. Nou, Ankie. Straks praten we nog even Piep vol Blue lekker hingen, maar dit is in ieder geval je muzikale bijdrage. Je hoort eigenlijk misschien ook wel een tijd en een generatie die we centraal stellen. We hadden steeds hoe roel, maar wat ik al zei, het gevoel gaat volle breder. Hier in de 60 natuurlijk, de folkmuziek, het ontstier je hier al een beetje in Friesland. Hè? Ja, zeker. Nou, nog net zozeer dat het wie wel bij roel, en daar zie ik dicht op. Ik zie het doen nog in de popmuziek, maar op de gitaarles en letter, ik doe het run en ik roel en ik befreunen rekken. Toen kwam ik daar dus inderdaad. Maar die folkmuziek achter en vooral Joan Baez, die vertelde de roer en die zong die lieten. En toen kwamen ze in uitnodigingen om spelen te gaan en overal. En dat vertelde, dat deelde er ik doe die eerste plaatkamer en zo. Dus voor mij weer dat inderdaad wel een shitje wat pas voor mij naar de popmuziek tabloei kwam, maar wel heel wichtig voor mij. En er is ook geen internet, dus je hebt misschien ook wel mensen als rol nodig om de verhaal te ontdekken, de muziek verhaal. Vanzelfs. Ik bedoel, de enigste folkmuziek, de folkachtige muziek die bekend waard hier in de jaren 60, dat waren de Dubliners. Die een hele goedkope LP's weer te krijgen van de Dubliners en zo. En dat had ik echt wel draait en dat is natuurlijk echt mooie muziek. Maar letter de folkstijl die wij zelfs nijstribben van nou de tweede helft hier in zondag, dat weer een oorsoort muziek. En dat zitje van Joan Baez, van Roel en zo in mij weer dat heel wichtig, ja. Praat straks verder. Dank u wel. Nou, dan dank je. Ze spelen Joet in het eerste uur van Noorderwien live. Sissel, Roel Slofstad staat centraal. Maar een beetje de hele tijd. Het jaren 60, jaren 70 natuurlijk. De folkmuziek, de singer-songwriters, zoals ze het nou nemen, de troubadours. Straks de volle meer uur, maar eerst Night Nice. Voor elk die wat te sissen had, voor elk die wat zezen vol. Ik zal altijd zijn vrijheid van meningsuiting verdedigen. In discussies. Leuk trouwens met dat Fries. Een powercollege. Waarom zouden we het niet een keer anders doen? Of mijn muziek. Yes, I know when Jesus saved me. In de wekelijkse talkshow Iepen Up Live komt alles voorbij. Past die bij je of niet? Kom los, praat mij of hark je mij. Alle waanzies van 8 uur aan in Muziekcentrum Neushoorn in Ljouwert. Als kaal zijn niet je keuze is, geef Frans Kopal je haar terug. Haarstijlen zoals jij het graag wilt. Kijk voor meer informatie op franskopal.nl. Natuurbegraafplaats Bremer Wildernis in Sondel. Je kiest er zelf je eigen plekje uit. Kijk op natuurbegraafplaatsfriesland.nl. Nu verkrijgbaar bij Frans Kopal Haarwerken. Secret Hair, de onzichtbare haaraanvulling voor man en vrouw. Kijk voor meer informatie op franskopal.nl. Zo Kruidvat, dat ziet er weer strak uit zeg. Nu alle L'Oréal Paris Revitalift en Age Perfect. Tweede artikel voor maar €1 plus gratis slaapmasker. Yes! Regel een lift naar... Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Tot en met 29 september is het Salon de Promotion bij Renault. En krijg je niet 2, niet 3, maar tot wel €4.000 voordeel op al onze modellen. Wees er snel bij, want dit aanbod geldt maar tot en met 29 september.
Ga voor meer informatie naar de showroom of kijk op Renault.nl. Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Katrien Straatman met het NOS-journaal. De politie is op zoek naar een TBS'er die is ontsnapt in Nijmegen. De man zat vast in de pompenkliniek en hij ontkwam gistermiddag tijdens een begeleid verlof in de buurt van Malden. Volgens Omroep Gelderland gaat het om een kindermisbruiker uit Barneveld. Die is veroordeeld vanwege ontucht met 6 meisjes van 6 en 7 jaar oud. Bankpresident Knot is kritisch over de maatregelen die de Europese Centrale Bank gisteren aankondigde om de economie te stimuleren. Het is niet de eerste keer dat Knot zich kritisch uitlaat over ECB-besluiten, maar het is wel bijzonder dat hij zich al zo snel na de bekendmaking uitlaat. Behalve een verlaging van de rente besloot de ECB ook dat het opkoopprogramma van obligaties opnieuw wordt opgestart. Vooral dat laatste vindt Knot een te zwaar middel. De chauffeur van de monstertruck die 5 jaar geleden een dodelijk ongeluk veroorzaakte in Haaksbergen heeft het beroep tegen zijn straf ingetrokken. Hij gaat 15 maanden de cel in. Mario D. wordt verantwoordelijk gehouden voor het drama waarbij destijds 3 mensen omkwamen en bijna 30 gewond raakten. Het is niet duidelijk waarom hij zijn cassatieverzoek heeft ingetrokken. Bij een brand in een ziekenhuis in de Braziliaanse stad Rio de Janeiro zijn zeker 11 mensen om het leven gekomen. Er zijn nog veel vermisten. Het is nog niet duidelijk of de slachtoffers patiënten zijn of personeelsleden. Door de brand moest het hele ziekenhuis worden ontruimd, ook de intensive care. De oorzaak is vermoedelijk kortsluiting in een generator. In een rijtjeshuis in Antwerpen hebben agenten een tijgerpython in beslag genomen. Het dier van 6,5 meter lang en 80 kilo zwaar zat in een terrarium geperst. Volgens de politie was de openbare veiligheid in het geding. Bij een uitbraak zou de slang slachtoffers kunnen maken. De eigenaar had geen vergunning. Hij had het dier al ruim 20 jaar. Het weer, zon en wolken wisselen elkaar af vanmiddag. Het is vrijwel overal droog. Alleen in Limburg is nog kans op wat motregen. Het wordt 18 tot 20 graden. Het weekeinde verloopt droog en vrij zonnig en de temperaturen lopen verder op. Dit was het NOS-journaal. Asis, het tweede oren van Noorderwind Live. Onder andere mijn optreden van Jetres. Natuurlijk, want die staan centraal in deze aflevering van Noorderwind. Maar ik een optreden van Geert & Company. En Grietje Kingma is de gast. Graag dadelijk. Hoe is het mogelijk op 4 Ja, dat is Keertsen in Friesland. Wees erbij. Snijn, 15 september. Dames en heren haatpassen terug een horloge om 11 uur in Ljouwert. Zo gek op knkb.nl. Hey, alles goed? Nou, dat is net niks. Denkst er wel eens van... Voor mij hoeft het net meer. Zo'n stoofvreetje uit iemand denkt aan zelfmoord? Zo'n vraag kan het verschil maken. Stel de vraag van die libben. Hoe? Sjog op injenientraaien.nl. Het Keertsen in Friesland wordt mij mogelijk maken door Drukkerij van der Eems en Opel dealer Engelsma en Winia. Fotoalarm! Alleen dit weekend bij Kruidvat 35% korting op alle fotoboeken. Wauw, dat wordt heel voordelig nagenieten van je vakantie bij Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Een gammelwiel aan de koffer die de wereld overging. Rollend, tillend, hollend, alle klappen opving. Maakt het nog geen onding? Waardeer het, repareer het. En begin op repareerhet.nl. Een initiatief van Sieren. De Leeuwarden Courant na zomerver keert terug op Landgoed Staniastaten in Oensjerk op 14 en 15 september. Een feestelijk ode aan de herfst met alles op het gebied van lifestyle, wonen, mode, tuin, food, workshops en muziek. Ga voor meer informatie en tickets naar www.lcnazomerver.nl. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier.
En welkom bij het tweede bedrijf van het muzikale dwarsplein van Friesland. Dat we Joert Roel Slofstra centraal hebben met zijn jetris, maar ik een heel soort muzikale gasten erbij ha. We praten straks met Beert Oosterhaven nog, om dat alweer wat te duiden. Die had ik nog zien mooie top 100 geerstald. Dus we horen we een prachtige verhaal en het gaat maar om één ding, Joert. Muziek en zo volle mogelijk live spelen we. Tot onbelangrijk. Ben je meer als welkom natuurlijk om lekker de radio of televisie of internet om te horen. Roel Slofstra, hij zit je naast me. Je gaat naast het met jetris een aantal nummers weer spelen. Wij als programmamakers en als muziekjournalisten altijd worden eigen om periodes in te delen. Toen begonnen, toen eindigd en toen weer kwam een LP. Hoe zou je nou zelf waarom op je eigen muziekcarrière? Is dat in fases en blokken gaan of is het eigenlijk altijd hetzelfde blun van je gevoel? Nou, wel een beetje in fases en blokken, ja. En werd ik op een bepaald moment een abrupt einde kwam. En dat hier te krijgen met het feit dat je dan te min voorstellingen had. Elke keer je tekst opnieuw instuderen moeten. En spiekbriefjes erbij, die ik me nou gun dus, vanwege een leeftijd. Maar doe het wel acuut stoppen. Ja. Dan had ik 20 jaar net zang, dus het is weer voor mij heel nij om weer opnieuw te beginnen. En het begon natuurlijk. Wie het een heftig begin of ben je er heel langzaam ingroeid in die muziek? Bij dit stel? Nou, ik van jezelf. Want je weer natuurlijk, je bent wel in Boetelon geweest. Ja, wij een heel soort mensen wel samen spelen. Maar je weer je weer een docent. Ik nog, ja. Ja, dat moest ik wel, want ik verzin niks meer met jongen. Nee. En je moet toch arbeiden om een bal op de planken te krijgen. Dus toen had ik weer een baan genomen bij de woordzanger. Toen ben ik weer lesjoen. Had ik weer lesjoen. Wie het van jonge leeftijd al duidelijk dat je de muziek in woont? Ja, dat zeggen net zo uit. Want ik ben eerst naar de kunstacademie gestuurd om tekenleraar te worden. Ja. Met mijn heid wie ik leraar en dan worden er bijna ik leraar natuurlijk. En dat is wel goed uitpakt. En ik had er al mijn diploma's verhalen, maar die muziek lust meer. Dus toen ben ik uiteindelijk toch naar het conservatorium gegaan voor gitaar en voor zang. En dat is een fantastische combinatie van mij zelfs. Want ik leerde griezelig goed gitaar spelen. Dus ik kon de ingewikkeldste partijen spelen op de gitaar en dan lustig, vrolijk boppen. Hoe is jongen, no? Je had wel in het Boetelon spelen. Als je er waarom zou, hing je dat meer dan wel? Hing je misschien wel spelen in Blue wel op tournee en dat soort dingen? Of juist net? En hang je wel heel bot om het Friesland? Wist wat het is als het in Boetelon is? De jongens, ze vregen die van het Friesk en dan mag ze uitlezen. En dan mag je die al die leert stuk voor stuk uitlezen. En dan denk ik, ja, ik ga mijn programma al horen. Dus ik vind er net zo gek op, maar ik kan bij Gappy een hele mooi programma doen een keer in Hanau net. Ja, dat wordt weer prachtig. Het is wel mooi om te doen, zelfs uitdaging. En het is ook heel goed om er een keer uit te gaan. Maar nou ja, wat ik zei, dan past alle teksten uitlezen en hier geen behoefte aan. Wat het Engelstalige? Dat ben ik op heel gauw mee ophouden. Ja, maar dat hier bijvoorbeeld ook een optie was. Ik wist wat, ik in de woord hoor, ik doe alles in het Engels. Dat is nooit een optie was dus. Nee, absoluut niet, nee. Nee, ik wil de mensen in hun eigen taal ons jongen kennen, Fras jongen kennen, vertellen kennen. En dat is in dit geval Fries. Dus daar had ik duidelijk verkeerd. Ja, nee, daar ben wij heel blij mee, hè? Begrijp mij goed. Maar je komt denk ik in zijn leven, zijn muziekleven, voor heel wat keuzes te staan, denk ik dan. Nou, of valt het wat daar? Zo dramatisch is het niet. Nee joh. Gewoon jongen, speel je en Willemaartje. Oh, heerlijk. Heerlijk. Ik wil je hem en Jetter is vregen om een aantal nummers achter te doen. Traaien krijgen we erop. We beginnen mee? Ja, we beginnen met een tweede liedje uit de historie van Eigen Wiekster van Tini Mulder. En dat heette De Burgers. En de burgers die wisten zo goed hoe ze denken moesten over die veenarbeiders die ter hast storen van de honger. Maar die burgers hier het mooi achter de dienstjes en de geraniums. Met haar ideeën hoe dat volk eigenlijk wezen moest. De burgers. Ja, het lied van de burgerij had Tini het neemt. Wij hadden het graag live in Noorderwind. Wij ben de burgers from en vroed, doch meestal redelijk goed. Wij de borgerhuisfamilie, hebben netjes domicilie, nooit net reus padenbriek. Wij ben mij de bakkeliek. Wij de burgers vroed en from, geen het mij het tweede om. Uws moraal stiert als een vesting, wij betelje uws belasting. Nooit net reus padenbriek,
De Renault is omtrent liek. Borgerij van Pijs en Vree. Zitten jongens bij de tv. En dan schotje wij de koppen. Deren voor je uit de doppen. Want wat is op hier een boel? Wij zitten nog vlug in de stoel. Na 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 na. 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 Na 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 na. Na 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 na. Nu zongen we het Haven van Meindert Bielsma. Denk maar aan Haas bij dit verhaal. Ik steen aan de haven, op een ronde van de dij. Stadig werd de zinnen in het zeewetter. De nacht sloep de vaskin, de stad zit in gloed. Maar valt kis haar boodschap en valt kis haar bloed. Ik viel mij lamlendig, ik viel mij beroerd. En de wetter van de haven, dat raast het haast uit. Hier is de haven, hier is de ruut. Maar boeten moet ik zielen, maar mijn eigen wrakke boot. Een fucking vaaks nog houden, maar het gaat net mij de schoot. Taprooi van wind en wegen, werd ik op een zandplaats zet. En zeker nog als thuis, hak van de wal verlet. Ik steen aan de haven, op een ronde van de dij. Stadig werd de zinnen, in het zeewetter waai. De nacht sloep de vaskin, de stad zit in gloed. Maar valt is haar boodschap en valt is haar bloed. Ik viel mij lamlendig, ik viel mij beroerd. En de wetter van de haven, dat haast het haast uit. Hier is de haven, hier is de ruit. Van het wetter tussen bekens, weet die schipper wel wat op. De zeelik was erfter, is hoe dikke blauw. Taprooi van het onbekende, voel ik wel wat verste groen. Mijn eerstens is er mij, ik word ook een haven voel. Jachten van mijn stadje hebben mij al op een loer. Haar stem wil mij verleerde en wil jou mij maar roer. Taprooi van dat bekende draait mij maar stadig om. En er nog als niets, ging naar mij zelfs weer om.
Ik steer aan de haven op een rone van de dag. Stadig witte zinnen in het zeewaterwaai. De nacht sloeg de vaskin, de stad zit in gloed. Maar volkes haar badskip en volkes haar bloed. Ik viel mij lamlendig, ik viel mij beroerd. En de wetter van de haven, dat luistert mij taal. Blow door maar binnen, lit het maar samen. De Herenbank. De Herenbank. Je kent de Friese kerken wel, de oude Friese kerken, de preekstoel, de Herenbank en het gewone volk. Ja? Oké. De Herenbank. Dit is de Herenbank, al leren pleerstrog rieke boeren. Dit is een daal, dus plak het hout is dat ik jusjes joerder. As van een oren zit, want joch sam boer hier enkel goede. Maar dit is het kerke voor en offeren hier al zien storen. Het volk hier is geen verlet van al te volle zinten. En wenn de boppen dat die naar de ziegerige klinten. Samboeken lang omlet voor rest het leepje van de rinten. En in de hemel weer griftplak in Gods ontelbare wenten. Dat wie zijn wissigheid naar hield en goed in van zijn besten. Maar eerder rieke boer de eersten we de gouders lesten. Dat sticht voor goed beschruimd, die hield is niet meer als toostjesten. Dan geen oren voor de dimmenen en de bedesten. Dan geen oren voor de dimmenen en de bedesten. Wauw, prachtig. Het goede nieuws is, we praten met Lenne, met Roel en Jetre straks. Ze zullen ik nog een aantal live nummers doen. Dat verderop in de uitsturing. Gerard & Company zal hier optreden. Piet-Jan Sikkema nog, maar ik sta intussen weer achter de bar. Maar dat is een beetje de rode line van deze uitsturing. Beert Oosterhaven die ik vregen ha. Om dit al wat inhoudelijk te duiden. Maar ja, als dat je een Beert zeist. Beert. Ja. Dan weet ik dat die huiswerk meer is dus. Daar heb ik een heel soort respect voor. Ja, dat is mijn vak. De kritiek op Friese Academie is wel dat ze al even in de grauwe boeken schrijven. En dat meestal. Maar we weten nou waar het bij komt. Ja. En de bedoeling is dat meestal even tijd nemen wat te lezen is. Maar ik scroll het even op van mezelf. Dat is een soort van, omdat je dus al als een soort erin zitten, maar je het een beetje behind houden. En daarom heb ik het even hier wat ondertekens. Maar en dat lijkt je een hele soort. Ja, nee, ik even pleeg je.
hier. Even een gevoel. Wat prachtig toch? Dus Nanananki, Jetris. Ja, ik vond vooral al die noemen die zo correct van Jetris Jethest. Dat ik zei, die tige verzwarige stil van Roel zat er die ik maar Jetris wil dat een hele folksetting is. Maak het. Dat is er dus ik net uit te krijgen, want hij wil alles perfect doen. En hij zei ik al, ik jouw gitaarles en dan, maar dan wil ik een papier en ik en dan ga je naar het conservatorium en zo. En ik heb in 1994 geplaatst, maar maak het meestal dat hij mij vraagt dat ik dat wat begeleerd word, dat wie mooi in september. En toen nam ik weer speciaal, toen je zo'n 80 in plaat mee maken, maar ik was speciaal zangles daarvoor en om weer helemaal optimaal in shape te komen. En dat is Roel te voeten niet om zo maar te zeggen. Alles of niet? Het moet alles, het is alles of niet en het moet perfect worden. Maar het tekent hem als je niveau ook, hè? Dat net voor niks dat wij hem aan 2019 hier eren. Ja, dat is ik zo. En dan heeft het over het niveau, maar hoeveel mensen hebben net gitaarles van Roel Slofster? Een heel soortelijke. Ze krijgt Nanna, nou dat neem ik als een tovenaarsleerling, ze kaas nog waarom komen. Maar ik zoek een Stiep van de ploeg, Peter van de ploeg en Sabine Volle meer die alweer werd Roel, dus als het ware de kiemen van de muziek echt, die zal hier maar uitwerken het, zeg maar. Ja. En heel veel mensen hadden er absoluut een link mee. Straks vreeg ik Regine Bijlsma, die zegt met de vlog van een oren generatie. Die zei, ik wat mijn Roel. Dus dat praten we aan. Ik nog even door. Doe hier nog wat over de mooie top 100. Zit ik nog een nummer van? Ja, pik er nog een nummer. Pak er nog een nummer. Ik weet, dan heb ik haast voor een nice reclame, dat denk ik. Want zeg je het hier meestal. Het is haast commerciële radio, het meeste keer onder op Friesland. Maar goed, Roel Slofster, die Bibelse platen in Johannes 60 speelt toen ben ik 1974 het Goede Leven, dat later als de Schepping op CD uitkwam in 2015. Maar hij begon op een gegeven tijd in 1921 al, toen kreeg hij tot die namen. En toen had er dus een plaat maken die heette O Friesland Safol Swedens. En het openingsnummer daarvan, en dat kwam letterlijk op deze cd, liedjes uit Friesland, dat is Matahari. En we hebben in de lijst hier een hele soort omdenken van vaderfiguur Matahari en Wittewol. Dat begint verder skuren, maar ik wil hem over het lot vertellen van een crazy Frieske faam. Het is het verhaal van Grete Selle, die ze eraf van het leven kwam. Zij heette ze van haarzelf. En Matahari weer artiesten nou, om zo maar te zeggen. En dat zit ik op die plaat. En daar heeft Roel echt werkelijk weer een geniale muziek bij schreeuwen. Dat is een pracht van een balladeske uitvoering worden. Maar een echt fenomenale gitaarmuziek zat er die dus ik bij het lot van Thea van Verder Skuren schreeuwen heeft. En bij de balladen van Ragab. En dat vind ik dus zo geweldig, dat je dus maar ooit een begeleiding als een gitaar zou noemen, zou het zo geen klinken laten kennen. En dan ik op zijn klassieke manier spelen. Dus net maar een paar akkoorden, maar helemaal staat zo'n klassiek gitaar juist te spelen. Zo, alles erop en erop. Nou, dat is dus Matahari en dat is op die plaat O Friesland Safol Swedens het openingsnummer. Perfect, dankjewel. Beert, kom samen bij die waarom. Ik ga naar de hoeken van de studio. Want de man die eigenlijk mij op een gegeven moment even een mail stuurde. En dan ik het al even wat opstaat hier wie Gerard Nijborg. En die zei, ik ga wat bijzonders, ik ga wat moois. En ik heb mij het hart ik weer hier met z'n gegeven, want ik ben een muziekliefhebber. Roel Slofster, hij gaat weer op tournee, Jetris. Dat is wild enthousiast, hè? Ja, dat ben ik nog steeds. Ja, hè? Ja, natuurlijk. Ja, maar dit is zo leuk, hè? Dit is zo vreselijk mooi. Dat Roel weer, weer optreden wil. Fantastisch. Ja, dat is echt mooi. En Frank en ik, hè? Frank die eerder nou net, Frank Hoogkaspel, de broer van Alco. Die zit nou in Californië op vakantie. En, maar die krijg ik alle eer, want we doen het te geren. En dan in ik met Leeuwe en Alco. En, dit is zo mooi. We hebben een prachtige mooie tour geregeld, volgens mij. Praten we straks verder over. Ik wil eerst het nummer van je meer. Welke doe je met je trui? We doen het truigedichten van Emily Dickinson. En de eerste heb ik ooit als Macalus opgenomen, maar we doen hem nou in een orensetting. Toen die we in het Nederlands, nou doen we in het Engels. Morning. Morning. Ik moet jij een wijf, voordat ik hem helemaal... ik bedoel achter kabels heen. Goed. Alco, Leeuwen en Gerard, live in Noorderwind. Will there really be a morning? Is there such a thing as day? Could I see it from the mountains if I were as tall as they? If I were as tall as they?
Has it feet like water lilies? Has it feathers like a bird? Is it brought from famous countries of which I have never heard? Of which I have never heard. Oh, some scholar, oh, some sailor, oh, some wise man from the skies, please to tell a little pilgrim where the place called morning lies, where the place called morning lies, where the place called morning. Where the place called morning lies. Azes. Nog 2 nummers van Gerard de Company. En Piet Jan Sikkema zal nog een keer met hun optreden. En nog volle en volle meer. Maar eerst een Nijs. Duizend jaar handel tussen Oost en West. Vele schepen zonken. Eeuwenlang lagen hun schatten op de bodem van de zee. Nu te zien in Leeuwarden. Gezonken schatten. In Keramiekmuseum Prinsessenhof. Tijdens de glasactiedagen bij Belisol betaalt u voor uw glas maar €1. Ja, €1. Belisol. Belisol. Kozijnen en deuren zonder zorgen. Natuurlijk is de keuken van topkwaliteit. En natuurlijk met de inbouwapparatuur van de bekende merken. Maar het belangrijkste bij MHK Keukenexpert, RP Keukens en Sanitair in Dokkum, is eerste klasservice. MHK Keukenexpert. Heel individueel. U heeft een testament en bent benieuwd of wat daarin staat nog klopt met uw huidige situatie. Misschien zijn er nog verwijzingen naar oude wetten en fiscale regels. Neem uw testament mee naar de 50PLUS-beurs en laat hem gratis scannen door de notaris. Kijk op testamentmoment.nl voor meer informatie. MHK Keukenexpert. RP Keukens en Sanitair in Dokkum. Heel individueel. Ik ben Jan Kooijman, ambassadeur van het Prinses Beatrix Spierfonds. Stel je eens voor dat je niet meer kunt lachen, niet meer kunt lopen, zoenen of ademen. Je weet niet hoe, niet wanneer, alleen dat het gaat gebeuren. Want spierziekten spelen met je leven. Dus geef deze week aan de collectant of op prinsesbeatrixspierfonds.nl. Hij is weer fantastisch! Nu bij Kruidvat alle vaat douchegel en deodorant 2 stuks voor €2. Dat is €1 per stuk. Olé, olé, olé. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Bij Hyundai kijken we altijd vooruit. Dat maakt onze i10, i20 en i30 zo geavanceerd. Vol slimme technologie die je verbonden en veilig houdt. Kom langs, maak een proefrit en profiteer nu van een extra SmartTech-bonus van wel €1500. Kom verder. Hyundai. Je vindt ons bij Van Mossel Hyundai Leeuwarden. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Azes verder met Noorderwiel Live. Onder andere met optredens van Gerard en Company en Grietje King. Maar zullen je nog optreden. Maar eerst het Nijs uit de provincie met Dieter Science. De brand van de morgen in een loods in Muntjesziel is onder controle, maar het blijft er nog wel de hele dag na banen, verwacht het de brandwacht. Dat komt doordat de loods vol met strieën zit. De loods en de kantoor waren rekken door de brand. Er is niet van hoe bleun. De brandwacht koert Wenhoes wol behouden. Er zijn geen mensen en beesten verwoenen rekken, al wie dat nog net samen kleer, vertelt verslaggever Bouke Deelstra die erbij wie.
Ik al weet een loods wat vol weer met strieën, er zit nek hinders in. Ja, en dat weer nog wel even spannend. Dus het eerste wat meneer zeide, maar ik die hinders redden. Maar dat wist zo makkelijk nog net, want die hinders die zitten helemaal achter in de loods. Ze zochten naar bescherming ergens, maar ze moesten juist uit die loods. En dat betekent wel dat ze echt toch een reegordijn heen moesten. Dat weer heel pittig, maar uiteindelijk is dat gelukkig wel slagen. Het zoeter worden van de landbouwgroen is een probleem dat heel iets meer speelt. En in Friesland moeten we er rekening mee houden, vooral bij de Waadkust. Als oplossing wordt op verschillende plekken bezocht om de groen weer zoen te maaien. En er wordt ook werken aan landbouwproducten die op zoete groen groeien kunnen. Douwe van Noordenburg die organiseert een congres over de verzilting. Het probleem is nou nog oerschend, zei hij, maar dat kan verhoren. De verwachting is wel dat als gevolg van klimaatverandering, zeespiegelstijging, eventuele verdroging van sommige gebieden en ook door veranderende regenpatronen, dat de problematiek van verzilting op steeds meer plekken zich voor zal gaan doen. Dus het is zeker tijd en zaak dat we gewoon nu dit dossier bij de kop pakken en gewoon allerlei strategieën gaan bedenken, zodat we goed op de toekomst zijn voorbereid. Een man uit de Westereen had een boete van €400 gekregen vanwege bedreiging van een machinist en van zijn boervrouw. De man ziet in de trein van Greens naar Ljouwert en wil uitstappen bij de Westereen, maar de dwarren wonen het iepen. De man helde door verhaal bij de machinist, hij dreig hem voor de hasses te slaan, zat er zelfs zei. Een maand later bedreigde er de boerenvrouw, die weer maar haar huid een hokje ontverven en de verdachte meende dat die vrouw dat die om hem dwars te zitten. Hij dreig haar deer te zitten. In beide gevallen hier de man te volle dronken. Jonken de boete mat de man de machinist €250 smettenjild betalen, omdat die machinist bot last hoorn had van de bedreiging. VC Snits, de volleybalclub, had vlak voor de start van het seizoen nog een nieuwe speelster aanlutsen. Iris Reinders is het. Ze is 23 en speelt op de boetenoorval of als diagonaal. Iris Reinders had jeder in Assen en Zwolle spelen en vliegnier kwamen ze uit in de Belgische competitie. Ze is ook goed in beachvolleybal. Aronne Simmer had ze vaak podiumplakken hellen en ze was zelfs een keer eerste in een World Tour toernooi. Het beachvolleybalseizoen is nou afgerond, zodat Reinders haar vliegen wieken bij de selectie van de Snitser volleybalvrouwen aansluiten koer. En dan verkeersinformatie. Verkeer dat uit Noord-Holland waai oer de aansluiting naar Friesland wel met rekken hadden met flinke vertraging. Voor de Stevinsluizen bij Den Oever zit een file van zo'n kilometer lang, met terug de reis die het oren langer is. De file komt terug een vrachtwagen met pech. Ik viel erop op de aansluiting, voor kwamen te zo'n zit het stil en dat komt terug werk on de dik. Dan het waar. Het is droog, de zon is erbij. Er zit een matige wat westelijke wind en het is 20 graden. Morgen zinneskienwaarde, er zit kwalijk wind dan. Het is 19 graden. Snijn ek naai simmerwaarde met de 20 graden. De dagen erna houden we de zinnen erbij, maar het wordt wel wat frisser, een graad of zandje. Het is Merkenfestival bij Piet Klerks. En dat betekent heel veel voordeel op meer dan 150 woonmerken. En tijdens Piet's Merkenfestival maakt elke bezoeker kans op een wooncheck ter waarde van €200. Piet Klerks. Groots in wonen. Inspiratie en handige tips van Intuin vindt op terrassentrends.nl. Bij Terras en Trends vindt sierbestrating, tuinhout, tuinverlichting en fabrieltuin. Rond 50 verkeerpunten toch heel Nederland. Shop voor een dealer bij Dij in de buurt op terrassentrends.nl. Nu bij Trekpleister. Extra veel korting op vitamines voor iedere levensfase. Voor het hele gezin alle voedingssupplementen van Davitamon en Bional. 1 + 1 gratis. Trekpleister. Altijd meer drogist. Voor jou, ook online. Een beleving vol tuininspiratie begint op terrassentrends.nl. Deze speler is een toptalent. Zigzagt over het veld. Ongelooflijk. Hij gaat nu achterstevoren op het doel af. En ja, hij scoort! Gewoon achterwaarts in de hoek geparkeerd. Wat een topper, die Nissan Micra N-Connecta. Met parkeersensoren, infotainmentsysteem en lichtmetalen velgen. En dat voor maar €269 per maand. Met Nissan Private Lease. Op basis van 60 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Ontdek hem bij uw Nissan dealer of op nissan.nl. Nissan. Innovation that excites. Noorderwien live, bij Willem de Vries.
En we gaan lekker terug met het muzikale feestje te vieren van de Miggy. En dat doen we mij als speciale gast natuurlijk Roel Slofstra hier in de studio. Met een heel soort artiesten. Straks Eddie Mulder zal nog optreden. Grietje Kingma is nou even lekker rond soundchecken. Gerard Company zit er al wel klaar voor. En wij praten natuurlijk ook over de skiertnis. En daar hebben we altijd een man voor. Hij werkt normaal gesproken bij de Frieske Academie. Maar we hebben Ruw uit het Jeetje feestje wijskwart. Beert Oosterhaven. En naast die zit Regine Bilsma. Die is altijd met de vlogs in waar. Maar ja, toen kwam ze bij me. Ik zei, ik heb wel een link met Roel Slofstra. Daar heb ik een gevoel bij. Vertel eens. Ja, ik had er zeker wel een gevoel bij. Ik wel mooi dat ik krek al even zelf het aan Roel vertellen mag, voordat ik het aan Jim vertel. Maar ik hier ooit in Amsterdam in 2017 hier ik een date. Hartstikke leuk. Oh jee. En wij zitten heel genoeglijk in de roef in het skip. En toen zei hij tegen mij, door de eigen maar dicht en luister je maar even naar. En toen zette hij dus Roel Slofstra op mijn nummer van Cohen, Suzanne. Ja. Nou ja, daar word ik natuurlijk heel je week van. En op het einde van het nummer zei hij tegen mij, do bisten Suzanne. Nou, toen wie ik natuurlijk rekken in de wijzen van mijn ziel. Ja, prachtig. Ja, mooi. Mooi project trouwens. Leonard Cohen in het Friesk beheert. Ja, dat is wel een mooi berichtje dat nou even maakt. Want er komt een nieuw album met Leonard Cohen in het Friesk. En dat wordt nummer met een album met 11 nummers. En van die 11 nummers heb ik al in roerbracht in het Friesk. Ja. En dat doe ik wel mooi dit jaar. Ik ben een jongen, familie, nou een keer bij geliefd, maar Griets en Gries door mooi, Senna Black door mooi, ja, Blauwe en de Losse Bende door. Dat is een mooi lesje. Ja, de Mosken door mooi. Ja. En dus dat wordt een hele en op dit tijd binnen gewoon die ben al klaar, nou een keer die hebben opname maken, maar dan ben ik nog gewoon die binnen aan het opnemen bij Bonne van der Wal, de bassist van de Losse Bende, dat ja, Blauwe is in de laatste praat ik opgenomen is. En we hopen dat begin het over hier dat we dat album presenteren kunnen. Dus dan is er weer een vervolg op Suzanne, om samen te zeggen. We pakken aan even de agenda, want dan hebben we natuurlijk het feest direct nog gaan. Zullen we dan het cirkeltje helemaal doen, meidje? Want in kwarten, dames en heren, is er weer een oorproject, Boudewijn de Groot in het Friesk. Die presentatie ga ik in de studio binnen per weekend. En we gaan intussen begrepen dat Boudewijn de Groot jezelf ook naar de studio komen wil. Op één voorwaarde dat je een hoentjes in mij nemen mocht. Nou, ik zei al, neemt de hele kennel mij. Ik kan me uitskillen. Dus binnenkort, dames en heren, Boudewijn de Groot. En een aantal Friese artiesten waaronder. Kom eens weg, Grietje. Ja. Die een prachtige vertolking van een van zijn nummers die had hier in de studio. Ik hoor hem op de hechten, maar het is al hier in Friesk. En ik... Cohen krijgt dus nog een vervolg. Zullen we nog even hier noemen dan? Voor we naar Gerard en Maarten gaan? Ja, wij zijn opgehouden bij nummer Jens Sander. Dat is weer de beladen van Maarten Hari. We hebben zelfs de muziek verschreven. Weer de tekst van Verder Schurer. Op nummer Jens 60, dat is de oerlijn in, ik al hier te zijn. Een prachtig nummer van Siebe Krol. Die heel lang Roel zijn levensmaat was. Een dichter? Tekstschrijver of wie een echte dichter? Ja, hij wie dichter, maar hij schreef ook liedteksten. Ik heb jarenlang maar in de redactie van het literair tijdschrift hier zitten. En dan hingen wij geerkomsten bij Roel en Siebe op in Vurgem. Maar die had op die plaat uit 1971 over Friesland Savelsweet een prachtige tekst bijdroegen. Die heet Mimering. En die zit op nog die 61, een prachtig levensliedje is dat. En die zit op nummer 61 in de mooie Friese top 100 wat toen Jontje. Hartstikke mooi, dank u wel. Eigenlijk maar er een soort tune bij, hè? Nummer 10, nummer 7. Nou ja, goed. Ik nog excursie hier. Goeiedag, Alia. Hallo. Hoi. Waar kom je bij? Utrechten. Utrechten? Ja. Och, heden. En je maakt excursie of net? Ja, ja. En ben je hoort Roel Slofstra en een beetje die periode centraal. Vind je dat mooi of net? Vinden we mooi. Ja? Prachtig. Je genieten wel. Ja, ja. Hartstikke mooi. Sorry, mooie keer even hoe vallen mij. Ja, dit is Noorderwien. Roel Slofstra ziet me ondertussen van gebeurt het je vaker. Dan kom je niet zo. Je meestal met ja, dit is Noorderwien. Dat is meestal chaotisch, maar dat hindert niks. Ook al. Nou, eerst even die. Ja. Wat ik zei Roel Slofstra. Wat zei je toen dan? Jetters, hè? Ja, ik had ook... maar vriendschap of muzikaal of een inspirator of alles bij elkaar? Nou, we gaan heel fijn te jaren spelen. En dat we nou weer. Ja. En dat was zo mooi. Een van de mooiste momenten is dat we een keer Schiemels Heer op een Tjokfestival spelen. Moa's om alle voeren. En Elster zit om ons heen. En het klonk zo mooi. De vioolers jongden. En een van de hoogtepunten van mijn leven. Ja, van die momenten. Ja, dan wol alles. No? Ja. Een 10 met een griffel. Ja. Je kent ook al heel lang al. Ja, in 1990 gaat u eens vregen om mij te spelen op de eerste LP van Eije Wikstra. En samen hebben we elkaar Tjinkam. En daarvoor zeg ik hem wel bij Tjoch. Tjoch ga ik vaker de muziek regelen en zo. Wie de man was toen
tjen opzegt of juist net? Nou, in het begin wel, maar ja, hij bij die... Doe al een begrip. Ja, maar bij die LP weer die zenuwachtig. Ik denk, goh, hoe is het mogelijk? Ja, dat maak ik doen. Hij had het volleerd en ik ben correct nee, maar goed. Ja, zeg je maar. Ja. In dat opzicht, jongens, als je nou eens een mooie muziekdocumentaire is, wel een zenuwachtig meisje. Netflix en dan Nina Simone. Hoe die haar hele leven zenuwachtig bleun is. Kijk je me vertellen. En dan van die kwaliteit. Leeuwen, dat hetzelfde. Wat Otix is Roel Slofstra. Wat zei je toen dan? Nou, wij hier vroeger een plaat van Roel, hè? Zeg je het vaak? Ja, joh. Maar ja, ik ben San al een jongen. Dat... Wist nog welke? Ik meende dat hij hier het vreegje de Kaima bij de kosten. Maar ken dat? Dat ken, hè? Ja. En hij de mem. En die weer helemaal gek van Roel Slofstra zelf. Old school, vinyl. Ja, dat is weer in, hè? Dat is weer helemaal hip. Ja. Maar ja, ik heb hem daarna in heel skoft nooit jongens is maar. En nou, de laatste jaren kom ik hem regelmatig te zien. En het is een hele aimabele man. Ja. En ja, een icoon voor de Friese muziek. Ja, zeker. Ja, daar hebben we een prot aan te danken, maar je nou net. Ja, ik kwam hier bij de omroep binnen. Ik kwam bij de Vara 3FM. Ik weer dan hip op mijn manier. Weet ik vol al hier met heavy metal en dat soort dingen. En ja, dan doe ik je wat in de Friese muziekcultuur. Ik moet zeggen, Roel Slofstra en Ritske Numan. Zo ben ik er wat in kwam. Ja, en dan kwam je uit die muziek uit die... Ja, en dan kwam ik uit Sepultura-achtige waterklanken. Oh, heerlijk. Lekker. En dan kwam hier Roel Slofstra bij Del en dan zijn ze Ritske Numan. Ja, och jee, Ritske. Ja, dat is lang verleden. Maar dat is wel uw geschiedenis in deze provincie, toch? Ja, zeker. Nee, dat is toch mooi? Dat is de basis. Nee, ik respecteer dat juist, maar zo kom je dan binnen. Ja, en dat is heel mooi, Willem. Akker Ratsma, hier wat tussen nou, Peter. Ja, ach man, houd erop. Ja, geweldig. Ja, mooi toch? Ja, het stond bij ons net op. Bij mijn huid en mijn kwam uit Drenthe, dus ik moest het allemaal letten jaren. Dus, dat is alleen maar Roel, want die is in Drenthe binnen. Ja, weet ik wel. Klazine Fijn. Ja. Nee, Zwarte Meer, toch? Zwarte Meer, ja. Ja, nou gaan we het straks nog... Ja, vlakbij, hè, dat luidt er vlak. Hij je er aardig van hersteld? Ja, nou, ik. Het is toch prachtig hoe je in dit geval, en dat bedoel ik net op een enge manier, maar de Friese cultuur, maar de generaties mij aankennen. En dat ik meestal verboeten dat qua gevoel oppakken. Ja. Want je bent beide, ik vertolk eens van dat Friese gevoel, Friestaligheid en de folkmuziek. Nou ja, wij zongen dan in het Engels. Het enige wat... Nee, maar goed, dan pak je de rol op en dan stuur je hem op tournee nou. Ja, ik stuur hem op tournee. Nou ja, maar... We kunnen vregen. Ja, nee, maar dat regelen we. En, dat is... Nee, maar dus neemt iets mij uit die tijd en zegt, jongens, dit zet ik weer down niet wat, toen is het jongetje. Ja, dat moet even weer jet worden. Ja. En dat moet jongen worden. Dat is toch prachtig? Ja, want door 20 jaar dan nou, denk ik dat het haast net bekend. Zo het net? Nee. We herhalen dit feestje om de 4 vier. Zullen we het zo doen? Laten we het opraden. Ja. Zullen we het daarom straks even prikken? Ja, we prikken aan even. Ja. Jim G. Speling, welke? Wij doen een tweede gedicht van Emily Dickinson, die ik zelf muziek zet ha, en dat is A Thought Went Up. En daarna? Doen wij The Sun Went Down. Ik ben er helemaal voor. Engels, Frisk, dames en heren, het maakt mij niks uit. Mooie muziek, daar gaat het om in Noorderwind Live. A thought went up my mind today that I have had before, but did not finish some way back. I could not fix the year, but did not finish some way back. I could not fix the year. Nor where I went, nor why it came the second time to me, nor definitely what it was have I the art to say, nor definitely what it was have I the art to say. But somewhere in my soul I know I've met
The thing before, it just reminded me 'twas all, and came my way no more. It just reminded me 'twas all, and came my way no more. A thought went up my mind today. Thought went up my mind today. Dit zijn 3 nummers uit ons nieuwe repertoire. Een heel programma met gedichten op muziek gezet door ons. Van Emily Dickinson, 1830-1886. En het volgende lied, dat heet The Sun Went Down. De sun went up. Het is geschreven in 1865. Althans de tekst. The sun went down, no man looked on, the earth and I alone were present that the majesty he triumphed and went on. Were present that the majesty he triumphed and went on. The sun went up and no man looked on, the earth and I and one. A nameless bird, a stranger, were witness for the crown. A nameless bird, a stranger, were witness for the crown.
Send one. Fantastisch. Gerard en Company, Leeuwen, Gerard zelf natuurlijk en alcohol. Piet-Jan Sikkema, die kan wel weer opnemen, want daar zal hij ook nog een nummer met waarmee deze heren. We zijn nog lang net klaar. Lekker dit, hè? Ah, dit is hartstikke mooi. Ik vind dat Gerard een geweldig doet. Hij heeft prachtige liedjes uit die Amerikaanse burgeroorlog op cd zetten. Schitterende programma's. Dat past helemaal hierbij. Al is dan in het Engels, want Gerard zodat ik nog eens wat in het Friesland maar te vertellen. Vooral omdat Leeuwen ernaast zit. Ja. Die kent dat wel. Ja. Ben ik helemaal met die eens. En jammer dat Frank er hier trouwens net bij is. Gerard zei het terjochten. Ik ging van de organisatoren, eigenlijk van de hele Jetris tournee. Ik kreeg wel een mail van Frank trouwens dat hij in Amerika een Slayer gitaar en een shirt vond hier door de kroeg. En oerlijk te verhoord, wat mensen binnen en iets van Slayer vinden beert, krijg ik altijd weer op een mail. Dat kan ik me voorstellen. Raar, hè? Ja. Wij maken nog een Slayer in het Fries doen. Vind je het niet? Dat zou het Gerard van Klaver heeft me laatst vragen om de Kings in het Fries te doen. Maar Slayer in het Fries, dat zou wel mooi zijn. Wij beginnen dus wat er vallen al je naam, Jood. En we doen nooit genoeg, want er best wel volle in die prachtige, mooie Friese muziekhistorie. Maar toen kwam kijk bij mij Benny Huisman. Dat is echt zo'n man. Die jet ik bij de skiertnis van deze professie door je de muziek. Ik zeg vaak 42 keer weer mooi die mooie Friese top 100. Ja, maar we willen even een mooi verhaal. We willen even een mooi verhaal, hè. En wij waren in 1998, ik dacht dat in de Nijsimmer weer. Toen kwam Roel Slofstra zijn eerste, of zijn tweede, want zijn eerste, dat was in 1994, zijn tweede CD uit. Ja. En dat was een CD op teksten van Boukje Wietsma en die hier als titel Vuurvogel. Nou, daar was een CD-presentatie van in het prachtige theater De Lawaai in Drachten. Maar alles wat erbij. En dat houdt op met champagne. Ja. Ken ik bubbels, wij zijn zo goed, zit ik net in de wind. Zie drank. Het hier de allure van goede champagne. Ja. En ik denk, ja, dit is helemaal, ik heb het er vaak gewoon de verzwarige stil, werd de roel met het beste bij thuis viel, met alweer perfect valkenwijze en zelfs maar champagne erbij. En diezelfde dag, toen reden wij van Drachten naar Zonverta, Sint-Wurg in Zuid-Friesland, daar ben je al een keer weten, dat was kost wennen. En daar weer de CD-presentatie van het album Zonvert van Benny Huisman. En wij trakteerden Benny Huisman op. Koffie en koeken. Dus het verschil tussen Roel Slofstra is champagne en koffie en koeken. Ik kom aan bij de heer Van Beert, de soort nummer 51 naam. Daar komen we straks over te spreken. Ik moet je eerlijk vertellen, Roel als perfectionist en dan in Noorderwien. De grutter kindertjeerstelling haast net, maar hoe is het met jou? Ga je nou een beetje naar je zinnen? Nou, ja, ik wil je wel heel verlegen van deze verden die is nog zeist, ja? Het is wat het meest chaotische programma wat ik ken, maar goed. Je maakt me maar voor jou, we hebben wel een mooie meegje. Vind ik net, Piet-Jan Sikkema? Ja, prachtig. Jo, link met Roel Slofstra. Die heb ik al verteld, ook. Ja, die brievenbus. Ja, die brievenbus. Maar daarna altijd grut fan, leefhebber was van zijn muziek. Ja, hij wie voor mij een van de grutten. Ja. Maar ik een van mij van, zat ik net wezen voor. Want ik word west. Ja. En ik word reed. En een heel iets beetje green. Maar dat groentje, ga je nou ook gehoord trouwens? Ja, ga je erop klaar. Dat mast. En de hele boel is hier reed. Ja, nee, we denken door het in voor jou. Geweldig. Heil is aan, wij. Ja, dus aan die kant, ik had zelfs bezocht om via reactieteksten een discussie met Siebe en Roel op te zetten. Ja. Maar mijn antwoord kwam dus wel, gewoon stiet bij Ierold op een plaat. Ja. Maar van die kant kwam net meer een zintekst. Dat vond ik wel spietig. Ik ging discussie in liedteksten. We zullen zien dat er nou reageert. Hoe heet het nummer wat je hem dwang? Ja, dat is uit het Frans van Boris Vian. En het is iets in de tijd dat Frankrijk nog net het wordt het Saint-Végardaire koer. Dus het is de deserteur. Live in Noorderwien. 1951. Mevrouw de koningin, ik zal jou dit briefje sturen, dat jou uit jouw tijd horen, misschien eens lezen kan. De post bracht mij uit pront, wat militair papier wordt, dat instiet met manier voort te vluchten aan het front. Mevrouw de koningin,
daar wil ik net om mij dwaan. Ik wil net dat ik voor die dwaan hier op de aarde ben. Misschien dat ik jou stuur, trouw je mij om te komen. Maar mijn besluit is genomen, ik vermoon deze deur. Wie het de oorlog net, dat hij ten vrede deed vond. Mijn broeren heb ik geen schoen, mijn baan had schreeuwen jet. Huis mem is trot verdriet, in grijf te laten komen. En spot nou mij de bloemen, en spot mij de lied. Ik zie het veenzen, doet ze mij, mijn liefste vrouw ontstielen. Je namen ik mijn ziel en mijn dierbaar vliegen wij. Betiet sluit ik monier, de door naar mijn verliene. Jem zijn weer net fine, dan ben ik al wit hoe vier. Op scheren wegen ik, mijn slootje leven lieden, langs Wadenbouw en Mieden en Tjendelius is ik. Weiger je om te gaan en weiger je te jaren, of in de strijd te stjeren, nee, bloed of hoedig steen. Dus bloed aan koningin, doet zelfs of stuur je man maar wie dat me net sammer een oren sturen kind. 16 jullie verstin dat ik geen wapens draag en dat elk die op mij jaagt, gewoon wijsje te kind. Piet-Jan Sikkema en Gerard en company. Straks praten we met Gerard sowieso nog even over de hele tour. Dat komt goed. Leeuwen, dankjewel. Blijf lekker hingen. Alco doet mij jetteren. Straks nog net. Bist nog net voor u zo? Nee, gelukkig net, jongen. Mooi werk. Mooi werk. Ja, prachtig. No? Straks nog volle meer. Maar we beginnen eerst naar het Nijs. Graag gedaan. Kom, in de benen. Naar DA. Voor jouw gezondheidscheck. Test bijvoorbeeld je cholesterol, bloeddruk of doe de bodytest. En je weet gelijk hoe goed je bezig bent. DA. Voel je goed? Mag het licht uit? Mag het licht uit? Nou, ik ben ambassadeur geworden van Nacht voor de Nacht, omdat ik denk dat het belangrijk is dat we in ieder geval 1 keer per jaar stilstaan bij het belang van duisternis. Want het is goed voor ons mensen, het is goed voor de dieren, het is goed voor het klimaat. Volgens mij vergeten we dat wel eens. Kijk, het is heel eenvoudig. Doe allemaal het licht uit en kom naar een van de wel honderden activiteiten in het donker tijdens die Nacht van de Nacht. En voor meer informatie kan je altijd even kijken op nachtvandenacht.nl. Nu bij DA 15% korting op Nieuwcare cholesterolbalans. Heb jij ook last van droge, branderige of vermoeide ogen? Dan wil je een snelle oplossing. Avogel-oogdruppels geeft langdurige bevochtiging en verlichting en helpt je droge ogen te verzachten. Avogel-oogdruppels helpt. Door consumenten beoordeeld met een 9,4. Medisch hulpmiddel. Lees voor gebruik de gebruiksaanwijzing. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Freddy van Tijn met het NOS-journaal. De politie heeft een naam bekendgemaakt en een foto verspreid van de TBS'er die gisteren is ontsnapt in Nijmegen. Het is Harry van Eyck, hij is 42 jaar. Hij zat vast in de pompenkliniek. De man werd in 2013 veroordeeld tot TBS met dwangverpleging voor ontucht met 6 jonge meisjes. Hij ontkwam gistermiddag tijdens een begeleid fietsverlof in de buurt van Malden. De pompenkliniek is erg bezorgd dat de man iemand iets aandoet. Tijdens een rechtszaak concludeerde deskundigen dat de verdachte een pedoseksueel is met een hoog risico op terugval. De SP draagt Jannie Visser voor als nieuwe partijvoorzitter. Ze moet Ron Meijer opvolgen. Visser was 8 jaar wethouder in Groningen en 4 jaar in Eindhoven. Daar is ze nu raadslid. Er waren meer kandidaten, maar Visser wordt als enige voorgedragen. Uiteindelijk beslissen de leden van de SP. De uitslag wordt in december bekend. In Thailand is een wet ingediend die toestaat dat mensen thuis op kleine schaal cannabis kweken. De parlementariër die de wet indient zegt dat maximaal 6 wietplanten worden toegestaan, bedoeld voor medicinaal gebruik. Tot nu toe staat op het bezit van softdrugs een straf van 10 jaar cel.
In Thailand wordt ook nagedacht over de verkoop van voorverpakte joints voor medisch gebruik. Ook daar is nog geen toestemming voor. En bankpresident Knot is kritisch over de maatregelen die de Europese Centrale Bank gisteren aankondigde om de economie te stimuleren. Het is niet de eerste keer dat Knot zich kritisch uitlaat over ECB-besluiten, maar het is wel bijzonder dat hij dat al zo snel na de bekendmaking doet. Behalve een verlaging van de rente besloot de ECB ook dat het opkoopprogramma van obligaties opnieuw wordt opgestart. Vooral dat laatste vindt Knot een te zwaar middel. Het weer, het is afwisselend bewolkt en zonnig, bijna overal droog. Alleen in Limburg kan eerst nog wat motregen vallen. Het wordt vandaag 18 tot 20 graden. Dit was het NOS Journaal. Zitman, hoe is het mogelijk op 4 Ja, dat is Keertsen in Friesland. Wees erbij. Snijn, 15 september. Dames en heren haatpassen terug een horloge om 11 uur in Ljouwert. Zo gek op knkb.nl. Geef jullie herfst nog meer kleur. Glijs samen door het blauwe water van de Wildwaterbaan. Boek nu je herfstvakantie voor 4 personen en 3 nachten vanaf €329, inclusief verplichte kosten, op centraparks.nl. Het Keertsen in Friesland wordt mij mogelijk maken toch. Drukkerij van der Eems en Opel-dealer Engelsma en Winia. Het is per dialyse 4 uur, dus 12 uur per week. 11 jaar lang al. Het moet. Als ik een week niet ga, dan overleef ik het niet. Patrick houdt vol. Net als wij. Help mee en doneer op nierstichting.nl. Nierstichting. Je nieren zijn je leven. Ai, wat een voordeel, mensen. Nu bij Kruidvat potten Steamerroll Ice en Original van €2,99 voor €1,49. Dat is een potje voordelig, hè? Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Rob Friesland. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste bedrijf van Noorderwien Live. Het komende uren natuurlijk nog optredens en accepteren mij en oer Roel Slofstra en zijn Jetris. Straks ik Eddie Mulder. Had ik al die linken weer mij Roel Slofstra en het ging ik een tijd waarom in de Friese muziekhistorie. En als is Grietje Kingma, want die viert binnen kwart feest, maar had ik al die wel links met Roel Slofstra. Maar naast me natuurlijk Beert Oosterhaven. Ik moest die even onderbreken, maar dat doe ik wel eens vaker. Dat best van mij wend, want we weer een nummer 51 Beert. Ja, wij doen nog weer even een paar nummertjes van de mooie top 100 van Friesland. De mooie Friese top 100 2019 voor elke keer aan de schilderierplaats en op de site van de Friese Academie. Daar zit ik nog in op, maar dit is weer een update ervan. Maar die moet uw computerman er nog even opzetten. We gaan even verder. Is dit een hint? Is dit een boodschap via de radio? Nou, ik bedoel, je kent dingen oppikken vanzelf. Ga nee, play. Ja, oké. Nou, ik zie even, ik ga er even vluchtig in. Nummer 51 hebben het Lot van Theater staan. Van weer een tekst van Verder Schurer. Prachtig gitaarwerk van Roel. Echt een heroïsche versie het er even maken. En dan op nummer 41. Dit is de ballade van de moord te doen. En dat is weer een nummer dat Roel speelt met Jetris. In 1980 op LP uitkomen. Dat heet de historie van Aje Wikstra. En in 2005, ik maar help van Nonne Kalme, is dat toen weer op CD verschijnd. Ja. En dan gaan we naar het rondje dat we bij 41 bedaren. Dus het gaat al een mooie hut, Willem. Ja. Dan komen we in 2000 uit. En 2000, dat is het jaar dat Roel Slofstra zijn eerste album verschijnt dat hij alle teksten zelfs verschreven heeft. Dus ondanta had er altijd teksten van Orenbroek. Hele goede teksten, want hij had een hele duidelijke literaire smaak. Dus teksten van Berber van der Geest, teksten van Tini Mulder, teksten van Boukje Wietsma. Ik neemde al hele soort teksten van Verder Schuren, teksten van Siebe Krol. Hij had echt een literaire smaak. En in die zin is het te vergelijken met de Friese klassieke componist Paulus Volkersma. Die ik zijn literaire smaak, die ik alleen van poerbeste dichters teksten op muziek zetten. Nou, daar is Roel om te verbinden. Maar, zoals ik zei, in
2002 komt dan Post Restante uit. En dat eerste album is dan als in 12 onderwielers. En daar staan dus al je eigen teksten op. En van dat nummer heb ik een prachtig nummer in de top 100 opgenomen. Dus op nummer 31, dat is Onmacht. Nou, dan kunnen we nog wel even terug en dan doen we eerst de laatste nog even. Ja, maar we gaan nog een hele uur. Ja, daarom zei ik. Maar ik wil nog wat anekdotes. Ja, en die heb ik dus ik nog. Maar daar komen we eerst nog wel een taal. Maar ik heb ik nog een tekst staan op nummer 21. Ja. En daar heb ik wat bijzonder mee, want ook en ik heb 40 jaar lang hebben hoen gehad. Op het heden heb ik geen hoen. En dat blijft dat je hoen zo oud worden, dan maak je er wat mee. Dan denk ik, het kan niet langer zo. Nou, dan ga je er maar naar de veearts en dan heb je daar prachtige middels voor om zulke beesten naar de hoenenhemel te helpen. Wat dit verdraaien, die verhaalbeer. Je hebt nog niet eens naar de hoenenhemel. Roel had ik heel lang een hoen gehad. Ik denk Roel een spuitje, dat maken we net al. Nee. Grapje. Roel had heel lang een hoen gehad en die hier als naam Pelle. En die Pelle die had hij vereeuwigd in een nummer dat zit op zijn cd uit 2008. Die cd heet Wis en Vrachter. Echt werkelijk een schitterend mooie cd. Maar wat is nou het mooie aan dat nummer? Net alleen dat die tekst, die zit dus heel dichtbij Roel. Dus die tekst is super goed zoekend. Daar kom ik echt Roel zijn literaire heeft niet aan de water. Daar zit ik haast nog heel op ingaan. Maar hij had voor de wieze, daar had er een wieze verbruikt van zijn huid. Okay. En die wieze, die hier er in 1977 al gebruikt voor de cd, voor het album Juwet en Ier. En toen werd het op een tekst van Siebe Krol. En toen heet het hoe de zeehoen op een verhaal kwam. Nou, dan kijk je hem al die hoor ik hem daar, omdat het nooit harken, wat een prachtig verhaal dat is. Hoe te leren heer de zeehoen maken heeft. Never Siebe Krol dan. Ja. Zo. Nou, die wieze, dat is echt een fenomenale, echt een klassieke wieze. Dat heet Jan Slofstra, die had hem de zelfzuiver in overtroffen. Ja. En die had Roel gebruikt voor dat veske Pelle. En die staat dus op nummer 21 in de mooie Friese top 100 2019. Mooi, kom straks weer om. Ja, maar even een applaus, dames en heren. Is dat fantastisch, wat een verhaal. Beert Oosterhaven. Ja, dat meen ik echt. Maar als Beert vreest, dan neemt het serieus en dan stekt er de titel en dan ben ik ontzettend blij. Maar ik herinner even naar Roel Slofstra. We hebben hier naar kijken hoe het album, weet je, eigenlijk voor het eerst alle teksten verschreun hebben. Waarom? Wat weer de aanleiding om net meer een oorzien teksten te gebruiken, maar het zelf te doen? Omdat ik in het vertrouwen kreeg in het feit dat ik wel koor. Dat was gewoon een kwestie van zelfvertrouwen. Ja. Ik wist zo gewend dat oor een tekst zou miskreun dat ik dacht, ja, dat ken ik net op die manier. En toen ben ik gewoon begonnen en toen had ik twee cd's vol skreun. Dus ik kreeg het elke keer om dat ik op te pakken, dat ik dat leuk vind. Zo. Want skreun je van tevoren daar al en hier je bewijzen spreken ergens in een kast te lezen? Of ga je gewoon op een gegeven moment jezelf gewoon ontruinen en begint te schreeuwen? Dat je het automatisch. Ja. En dan roekelt het hier nu te oren en dan krijg je een soort thema en daar rukken ze op terug. En ja, dat is mij ook al, maar ik eerlijk zeggen, ja, die dichtader is overal dichtknipt. Ja, wat ken ik zelf ook komen bij wijze van spreken. Ja, dat is het magische van inspiratie. In golven, ja. Dan weer schilderen, dan weer jongen, dan weer harp spelen. Dat is altijd zo west. Ja, maar is het nou echt letterlijk spelen? Want je bent natuurlijk met Jetris nou een aantal optredens gedaan. Maar dat betekent dat alles momenteel even muziek is in jouw leven? Ja, en ik ben weer op harples gegaan. Dat hier ik 2 lessen litten. Maar ik wil je goed zitten. Ja. Dus dan moet je wat lessen nemen en dat hebben we goed voldiend. En dan denk ik, maar we hebben het terug dan. Hoe is dat om aan op tour te gaan? Wat voor gevoel heb je daarbij? Nou ja, het is een mooi stel. Ja. De mooie mensen om mee op te treden, dus dat wordt wel helemaal leuk. Ja, maar prikkelt het weg? Oh, lekker ergens heen. Nou ja, je moet, kijk eens, je hoort soundchecken, je moet weer even je plakje vinden. Ja, dat had wel wat, ja. Ja, ik vind dat... Als dat die een keer rent, wist wel, dan zou ik wel trong in kennen, bij wijze van spreken. Maar ja, maar dat ik volhouden kennen vanzelfs. Het is al hier in fases. Zo is het. Ik ben hier even mee. Dan ben ik blij om het hele hoeren nog. Roel Slofstra. Ja, en dan ga je meisje al onder andere met Gerard Nijborg zitten. Van waar zitten we uit nog? En dan kom je natuurlijk, zoek als is wel bij Grietje King maar uit. Nou, wat mooi. Vertel het maar eens, Roel Slofstra. Ja, nou... Hoe lang alleen al? Ik denk dat ik doe een beukerke weer of zo, ja, of 5 of zo. Want het weer 61 jaren dat Roel begon, hè, maar die eerste plaat en vanzelfs die lieten. En is men weer helemaal fan van Roel Slofstra. Dus ik heb het echt, ik denk haast wel maar de breileppel ingetten kregen. En ik vond dat echt mooi. Dus, en later trof ik Roel een keer, die weer bij een optreden van mij. En dat weer heel bijzonder. En ik vond Roel gewoon
een heel nieuwsgierig persoon. Dus ik vreeg aan Roel. Ik kom een beetje via het JOG, de muzikantenvereniging. En ik dacht, ja, nou komt Roel bij een optreden van mij. Ik wil me eens vregen van, misschien kerst me wat tips, Jan. En wat, nou ja, maar ja, dat moest er maar correct wollen vanzelfs. Nou, hij had er net volle nacht aan. Nou, dat mocht er eerlijk zijn vanzelf. Maar dat wie voor het optreden. En na het optreden. Ja, ik vind het echt een heel compliment. Want toen kwam hij bij me. Hij zei, wij praten wat ouw. En ik zal die tips, Jan. En dat had er niet in. Hij is een keer bij mij thuis geweest. Ik heb een keer bij hem geweest. En ik heb er nog altijd wat aan. Ik ben er heel blij mee. Ja. We gaan het over het ritme, over melodieën, over heel wat oors. Hij koort dan zo mooi geeft in inwoord esprit. Hoe brengt het oor? Nou, dat. En daar hebben we mij aan de gang geweest. Ja. Prachtig. Ja, heel mooi. Ja, heel mooi. Ja. En dan gaan we het aanzien, maar ik even aan, we gaan samen door een feestje in Kwarten. Ja, ik ben dus eigenlijk nou 10 hier troubadour, eigenlijk halve hier troubadour, maar 10 hier echt dat ik alleenig op paard gaan. Ik wil mijn naam als muzikant. Ja, ik zit nou achter de vleugel. Mijn fluit, trouwens. Ja, hij kent van alles. Ja. Dus, maar dat zijn maar eens 2 jaar. Het is echt geweldig. Maar het is dus nou 10 jaar geleden dat ik echt solo troubadour ben. Nou, dat vond ik wel een feestje wurg. Dus dat vier ik na weken 20 september in het Jereveen. Je aan opraden. Je hebt er, nou die ene zit trouwens, de oren zit er helemaal klever. Welk noemen we dan als eerste? Nou, een lied van Wis en Vrachtig, die cd die het krijgt al neemt waard. Ik wel bijzonder, want het is een tekst dus van Roel Slofstra. En op die cd speelde hij het maar een melodie van een oor. En ik dacht, als ik er nou wat eigens van maatje, voor dit programma. Dus ik heb echt voor dit programma maken. En ik heb er een eigen melodie op maken. Ben maar Wil onder slag gegaan. Die speelt er van alles op een blokfluit bij. En het is het lied Neet is Wis. Een prachtig gedicht van Roel Slofstra. Ik ben zeer vereerd en ik vind Vaar Noorderwien als podium voor de Friese muziek van jong tot oud echt heel mooi duim dit. Voor dit programma in ieder geval zou die in haar live in Noorderwien. Ik weet het wel, mijn vragen ben oorstallig. Wilst ik duintje in warme leonlis? Maar op eens reis met dozen en gevaren viel ik me in mijn het zo vaak onwis. Ik weet het wel, mijn vraag is grif oorstallig. Maar bloost bij mij als vrede stwarmus dit. Als wetterwegen oer de dekken stouwen. Uw sterke boot toch in gevaar verkeert. Ik weet het wel, mijn vraag is grif voorstallig. Maar bloost bij mij als in de loft de een. Breed wukjend, maar zijn volle scherpe egen. Je dat wij toostig terug de steppen gaan. Ik weet het wel, mijn vraag is grif voorstallig. Maar bloost bij mij als Fjoris hoes verbaat. Dat wat wij behouden in een gleune jitte. Zat treest de leest er niet en niks te raad. Ik weet het wel, mijn vraag is grif voorstallig. Maar bloost bij mij als aast de zingen zingt. Zijn rede gloorde waait in het juster. Een lied van weemoed troch de lannen. Ik weet het wel, mijn vragen weer noorstallig. Ik weet ik goed, dat bist niet allernaast. Wanneer het is wis,
Dat is dan ik wel weten. Wil stou dat je mijn warme weer onlijst. Fantastisch. Grietje Kingma, Wil van Ekering, komt samen krijgt bij hem. Ik ben intussen weer even verhuizen naar de bar. En daar kwam krijgt Suwe krijgt mij, de Hogel van trouwens, 5e versnelling, 100 kilometer ervoor. Ze nemen mij de razende reporter, doe best een beetje de razende, ja, de musicalster, want ze worden gek van de Voice. Dames en heren, Ines Stemmer, ja! Wat leuk, dus de best. Dankjewel, ja. Nou ja, ik hier dus jet van die uitzending van Roel. En Nan en ik, Nanne Kalma en ik, hebben mij Roel een hele speciale band. Want toen in de 20 jaar toen hij begon met Irold. Ik ben dus net Friestalig opgebracht. Hè? En toen ik op een mulo zie het in Kolm, toen zeiden ze van, dan moest met je Fries praten, want het jet was zo raar. En dan best zo'n puberdier. En dan denk ik, nou, dat maakt maar nooit weer. Laat maar. Ja, laat maar hoor. Dan praat ik wel gewoon Nederlands. Nou, precies, ja. Ja, nee, maar... en toen wij dus het idee hier, of Nanne vooral het idee hier, we willen iets in het Fries doen. Door het Roel, te jaren mij Sierbe, die hebben mij vooral echt over die drempel geholpen om weer Fries te praten, om dochs Fries te praten. En dat weer een hele veilige omjouwing, zeg maar, heel... ja, en dat weer heel vertrouwd en heel... en daar hebben wij toch heel mooi Fries geleerd, hè Nanne? Ja, Nina is hier nog ergens. Ja, die hing het hier. Oh, die zit er. Ja, ik zal haar nog even een naam. Wat prachtig mooi verhaal. Ja, en Roel ken ik zo'n mooie woorden zoals patje en zo. Dat is zo fantastisch. Dat is zo'n rijkdom ontaal die hij heeft. Ja. We eren hem Joert. En terugte vind ik persoonlijk ook net beert. Ja, heel lot terug. Ik ben heel blij dat Ines er is. Want ik vind het mooi van Ines, die heeft dus net Friestalig het Fries onleerd. Maar ze kinderen, ik als een visquief keer erin schellen in het Fries. En dat juist in haar programma zeg. En dan heeft toch echt net in. Op zijn woord komen net. Ja, nee, zij beheerst het wat dat nog belangrijk. Het verslaan in de scala van het Fries, het verslaan in de idioom. Ja. En dat vind ik heel mooi. Dat Roel en Siebe daar wordt beholpen heen die zondag hier. Hartstikke mooi. Ines, kom aan, we bij die waarom. Want Cecil Akkerpelk nog wat moois voor ons doen hier in de studio. Ik geef er even naar Roel Slofstra. We had toen Flok en Skel en Roel praat. Dat is mij wel taf vertrouwd, Slofstra. Hoe zit het? Even een hele brutale vraag, hè? Want daar is dit programma ik bekend om. Seks, drugs, rock'n'roll, roelgewijzen. Is het on jou besteed of net? Nou, ik geloof net. Maar van alles een beetje. Ja. Oh, met mate. Ja, met mate. Dan bloot het ik leuk. Ja, maar je komt natuurlijk in al die prachtige meesters in, boeiende meesters, maar echt passionele meesters. Vaak meesters die op het randje zitten qua creativiteit, maar vaak in het leven. Ik het randje zie je. Dat ga je ook net in? Nou, was het even het verschil met je tussen popmuzikanten en troubadours. En popmuzikanten, dat zijn die groepen en daar bad het meer. Ja. En die troubadours zijn toch wat, volgens mij wat zuiniger. Ja. En daar treft ik minder van. Ja. Dus ik ben er nooit mee besmet rekken. Nee. En zo ben je 80 worden, daar ben je dan wel heel blij mee. Oké, wel zeker, ja. Die popmeesters die horen op zo'n 20 hier meestal op. Nou, dat doet de Roostek wel een beetje verschil. Het is niet vaak. Ik kom uit te wonen. Ben ik ouder. Nou, ik ben er nog een P, hè. Ik kan je nog wel een naam nemen. Goed, nee, net al ja. Gelukkig net. Nee, Grietje. Ja, wat? Seks, drugs en rock'n'roll. Nou ja. Privé. Ja, goed zo. Ja. Wat een prachtig lied. Dankjewel trouwens. Piekenvel, Miek, serieus. Vond het echt heel mooi. Daar ben je echt mee aan de slag gingen dus. Ja, we vieren Roel Slofstra. Je maakt het Friese lied wat. Hè? De Friese cultuur, laten we eerlijk wezen. En dat gaat dus al decennia samen. Ja, dat is zo. En wat ik zo mooi vind, door 4 in kwart een feestje. Dat zei ze alleen. Dan ben ik 10 hier al in op een paard. Het is er nog altijd, hè? Die veskes, het Friese lied, het gevoel, denk ik. Ja. Maar dat horen we dus, ondanks alle internationalisering, alle internetbeïnvloeding, horen we dat dus wel vol in deze provincie. Ik denk het wel. Als ik van mezelf praat, dan zeg ik van, ik heb zelf een heel soort hand aan de vereniging Tjoch. Ja. Die er nou net meer is, maar een heel soort mensen die ik zag, dat denk ik, het lijkt het super wel een reunie. Ja. En dan, nou ja.
Heel soort mensen. Ja, prachtig toch? En, en daar zit Roel ik helemaal bij. En dat weer echt de club voor mensen. En toen ik Nanne Kalma kreeg kennenleerde op een muziekweekend op Skilge, toen zei hij, Gritsie, je mag lid worden van het show. Ja, maar ik zei, dat is toch voor artiesten. Ja. Maar hij zei, nee, maar dat is nou correct. Het speciale van het show, dat is gewoon voor de Frieske mensen die het muziek maken. Nou, en toen ben ik lid worden en ik vond het fantastisch. Ja, wie tegenwichtig was voor de Friese muziek. Welk nummer game dan? Weer een primeur. En dit vind ik echt heel spannend, ja, om het nou te zongen. Ik zou het bewaren van mijn jubileumconcert na je weken. Maar ik denk, ik vind dit toch wel heel mooi om het hier. Dus Jim heeft het de primeur. Het is de meldij is makker toch mijn muziekvriend wil. Het gedicht, ik ging een gedicht schreeuwen en ik in Nederland een prijs mee won. Maar een Nederlandse uitvoering. En toen dacht ik, nou, als ze dat dan zo mooi vinden, nou, dan moet er vanzelfs een Frieske uitvoering komen en dan wil ik hem graag zongen. Wil hij er een schitterende meldij op maken, een orkestband. En we hebben maar de soundcheck. Ik heb hem nog net echt, ja. Dus ik ben heel benieuwd hoe dit gaat zal. Zeker maar op vertrouwen dat het goed gaat. En wist Oostdom nog een keer? Dat is ik zo. Dan zei ze gewoon stop en dan geef gewoon Ja. En het lied zelfs, het hiet Mien Weensk. En er maar alles maar voortvallen. Ik hoor geen yield, ik hoor geen status, ik hoor geen weet ik wat alweer. Maar ik wou wel graag dat Sto nog even bij me bloost. Mien Weensk. Het is maar iets wat ik begeer. Ik zie je het net in grote dingen. Kon net de parachute springen. Of naar de Noordpool voor een keer. Het is maar iets, die wensk van mij. Ik jou geen sprut om 4 reizen. Vakantiehuizen als paleizen. Ko ek geen mooskeboot erbij. Het is maar iets wat ik graag wou. Ik hoeg geen erker, ek geen serre. Of bij de film een carrière. Of bij het toneel een grote rol. Grut goed het net, kom mij het koninklijk te velen en diamanten of juwelen, ha weer geen plakje in mijn hand. Er stiet in je weesk, maar op mijn list, liet al het horen, dan maar lezen. Ik wil maar één ding, tjen die zeggen. Dat is toch gewoon maar bij mij best. Wauw. Mooi. Dankjewel. Heel mooi. En ik dacht het voor mij niet woest. En nou, het zal een van de lieden die 20 september te jaren binnen jubileumconcert. Grietje, King, mijn dames en heren, ik zal er straks nog even een wijdwijdig reclame van mij, want dat verdient het wil van Eken en ik erbij. De Goede Herderkerk Orde, feestkijning is dat op het Jervingen. Dat wordt een prachtige dij, denk ik, voor jou dan. Hè? Absoluut. Je staat uit bed en je bent er maar bezig.
Nou, al weken. Ja, misschien wel langer. Ja, absoluut. Wat is al je dwaan? We gaan natuurlijk zelf spelen, maar wil. Ja, het wordt een beetje een oersjoch uit Auron het Sienier. Dus een paar van mijn bekende nummers is maar Dwarp van Doe, de Oude, de Onegranium. Die heb je misschien ook wel eens een keer zo'n, weet ik zo net. Nou, dat zijn wat de bekendere. En dus ook wat nije lieden. En Wil, die zal ik wat solo jaren litten. Want die had een heel soort in zijn muzikale mars. Dus dat wil ik graag dat jij wordt. Hey, want zoals deze begeleiding, dat had hij alle jaar maken. Ja. 20 september, dames en heren. We praten straks even nooit. Ik wil je vragen nog. Injen, noem het. Welke game doen we aan? Nou, dat is even heel wat oors. Dat is een grappig versje uit echt mijn allereerste begintijd. Toen ik nog een leertekstencursus die bij Jurjen van der Meer. En dat heet Borman Kees. En hij heet Kees omdat dat riemt op vergees. En meer vertel ik net. Ian tip. Goed naar de tekst luisteren. Dames en heren, Grietje Kingma, ze doet even de gitaar omzoek. Gaat ze de bal maar toch even goed. Ja, en ik zou ook mijn ritmebox meenemen. Maar nou ja, dat waat hem net helemaal. Maar Wil, die is van alle markten thuis. Wil, kun jij even wat ritmes voor elkaar toveren? Ik probeer. Ja. Laat eens even wat horen. Ik vertel je het verhaal van Borman Kees. Kees wil in het leven alles graag vergees. Het is wel een beste vind, maar hij zit op elke cent. Onder u zijn een ook griezelijke krint. Hij vindt het knippen bij de kapper vist het joer. Daar had hij zijn schoonere centen net verhoor. En zijn kamer bij een stel, toen knip mij maar in een tel. Lekker makkelijk, in het blompad model. Dus zette ik een grauwe blompad op zijn kop. En sloeg er mij een hammer, ek nog even op. Ja, dit slag hem in, maar best, ik knipte er net één keer naast. Hoe wie het kleer, maar helpt die blompad, die zie het vast. Zak in een weide op de fiets naar de eerste hulp. Van ziekenhuis, maar het vregen wel een soort geduld. Want de wachtkamer zit vol, ongelukkig weer dat wol. En die meesten zitten daar net voor hallo. Bij het voetballen zien ze ontvjochten slaan. Wij jaden de sirene van een ziekenwaai. Dit ging helemaal verkeerd. Er waren voeten amputeerd. Kees vond net slim, want och, de koffie kostte niet. Na 3 uren weer doch zus geduld wel op. Twee ek beroerd van Kees, die blompot op zijn kop. Nee, dit stier beslist net krees. Kees in holle water op pees. Wij bleef die verhipte dokter, Roper Heets. Nou, nog eens oordeloeren kwamen wij om bar. De dokter zegers en zei, ik hou eens geen kar. En hij die een hele haal. Hij sloeg Kees mooi soort kabaal. Maar zijn holle in de door van het hospitaal. Boom! Au, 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 au. Dat weer wat, maar ja, die blompot die weer er te meesten au. Borman Kees kan toch zwer bij zijn zo best uit. Maar dit vreemde avontuur is nog niet uit. Kees hier van dokters nog verlet. Nee, hij weer er lang nog net. En nou is het op het lijst nog 1 couplet. Kees het in het ziekenhuis nog een goed weekend best. Een mooie kamer en het eten smaakt best. Dit weer perfect voor Borman Kees. Vol pension, oh wat een feest. En kreeg ze zusters en dat alle jaar vergeet. Dankjewel. De tips van Roel Slofstra hebben we goed hun werk weer, want het is prachtig wat ze doet. Grietje Kingma, together met Wil van Ekeren en zij binnen dus ik te zien 20 september. We hadden straks nog wel een kwart uur in de Goede Herderkerk op het Jereveen en dan zullen ze haar jubileum vieren. Graag dadelijk, nou is het thuis. Of je auto nou groot is,
Of heel klein? Oud? Of nog ouder? Al staat er 5 ton op de teller, je auto is nu 2000 euro meer waard. Tijdens de Big Event van Opel. De inruilsensatie van Europa. Ontvang 2000 euro extra inruilwaarde, plus 250 euro gratis accessoires en 500 euro gratis brandstof. Alleen nog tot en met 14 september. Dus kom snel naar de Opel dealer. Sterk staaltje Opel. Bereken alvast je Autotelex inruilwaarde op opel.nl. Snijn in Bureau de Vries. Valkruid, liggende vleugeltjesbloem, blauwe knoop. Nou, dat zijn soorten die tref je haast nergens aan in Friesland. Maar wel bij de schapendobben, bij Elslo. En die hebben echt die skralen en ik wat droegere omstandigheden nodig. Daar zit er wat mis. Deze boeien, wie ziek. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Zo Kruidvat, dat ziet er weer strak uit, zeg. Nu alle L'Oréal Paris Revitalift en Age Perfect. Tweede artikel voor maar €1 plus gratis slaapmasker. Yes! Regel een lift naar... Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Als is nog één lied jaloeren te gaan, onder andere dus bij Roel Slofter en Signet. Er is Eddie Muldersen nog optreden en we praten direct nog horen. We gaan in de stemmer hier nog. En dan onder andere ook nog Nanne van Nanne en Kalm. Nanne en Ankie, zit ik hem er even bij. Dit alles en nog veel meer. Straks in het laatste jaloer. Maar eerst het nieuws uit de provincie met Dieter Seijers. De stikstofuitspraak van de Raad van State rekt mij al 114 projecten in Friesland. Doch blikken uit cijfers die de provincie niet correct bekend maken had. Via wij de meeste van die projecten lezen in de grootste gemeente Zuidwest-Friesland. En het gaat vooral om woningbouwprojecten. De provincie moet zo gauw als mogelijk wat doen de problemen met de brege Burgermerdaam in Burgum. Dat vindt de gemeente die Tjerkstra deal. De brege had geregeld te krijgen met lange steuringen en de gemeente had er geen nog van. Er gaat een soort verkeer doorheen en de steuringen zorgen voor gevaarlijke situaties. Helpt eerst met de 4 omrijden als de brege er weer uitleidt. En de dienstregeling van Arriva rekt het ook in de hobbel. In de meeste gevallen had een monteur de problemen gauw oplost, maar het wordt het viersen te lang voordat zo'n monteur er is, zei de gemeente. Die wil nou zo gauw als mogelijk maar de provincie om de tafel. Burgemeester Marga Waanders van de gemeente Waadhoeken docht een pony Frensje voor een ier op het slot, omdat hij drugsvoen is. De politie die 1 juli een inval bij de plaats in Frensje doen waren verskate kweekromten voen. In een paar romten stien hennepplanten, in de andere romten wie gewot kleerzet om er een hennepkwekerij te maken. De burgemeester vindt de situatie zo slim dat ze het paan nou dus een ier tegendocht dat met drugscriminaliteit zien gaan. Een man uit de Westereen had een boete van €400 gekregen vanwege bedreiging van een machinist en van zijn boerenvrouw. De man ziet in de trein van Greens naar Ljouwert en woer uitstappen bij de Westereen, maar de dwarren wonen het iepen. De man helle doe verhaal bij de machinist. Hij dreigde hem voor de hasses te slaan, zat er saai. Een maand later bedreigde er de boerenvrouw, die wie maar uit een hokje ontverfjen. De verdachte meende dat de vrouw dat die om hem dwest te zitten en hij dreigde haar deer te zitten. In beide gevallen hier de man te volle dronken. Jonken de boete met de man de machinist €250 smettenjild betalen, omdat die machinist bot lest hoorn had van de bedreiging. Het waard dat besluit. Het is droeg, de zin is erbij. Er zit een matige wat westelijke wind en het is 20 graden. Morgen hebben we zinneskien waar, dan zit er kwalijk wind. Het wordt 19 graden. Snijnek, naaisimmer waar, dan wordt het 20 graden. De dagen daarna houden we geregeld zinnen, maar het wordt wel wat frisser, een graad of zandje. Als ik de Eurojackpot win, nou dan ga ik eindelijk eens naar New York. Ja, en? En dan shoppen op Fifth Avenue. En op Sixth Avenue. Joh, koopt de hele stad leeg. Maar dan zit je nog maar op een paar ton. En de verwachte jackpot staat op 32 miljoen. Wat? Het is zoveel money. Eurojackpot, de grootste jackpot van Nederland. Speel mee in de winkel of op eurojackpot.nl. Spel van Nederlandse Loterij. Speelbewust 18+. Alsjeblieft, uw auto is weer tip-top in orde. Ik kies voor vertrouwd onderhoud van Autovakmeester. Voor alle merken, altijd in de buurt. Kijk maar eens op autovakmeester.nl. Ai, wat een voordeel, mensen! Nu bij Kruidvat potten Steamerol Ice en Original van €2,99 voor €1,49. Dat is een potje voordelig, hè? Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Wereldwijd gaan 9 van de 10 kinderen met een handicap niet naar school. Het Lilianenfonds zorgt ervoor dat zij wel naar school gaan.
Ga naar lilianefonds.nl en kijk wat u kunt doen. Je Volkswagen houdt je het liefst 100% Volkswagen, zonder dat je daar te veel voor betaalt. Daarom is er Economy Service. Voordelig onderhoud voor elke Volkswagen die al een tijdje meegaat. Met standaard 2 jaar garantie en gratis pechhulp in heel Europa. 100% Volkswagen en dat voor een voordelig tarief. Zo blijft je Volkswagen helemaal Volkswagen. Wat wil je nog meer? Kijk op volkswagen.nl. Voor onderhoud van je Volkswagen ga je zelfs naar Autoland van de Brug in Drachten, het Jervingen, Stits, Frenscher en Boetenpost. Omroep Friesland. Noorderwierlijn. Wij Willem de Vries. En nog een lied jaloeren te gaan met Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar we het Roel Slofstra in ieder geval in het middelpunt zetten. We hebben nog even te gaan jaren, omdat hij net alleen de 80 geworden is, maar ook een ongelofelijke icoon van de Friese muziekwest is. En nog altijd is gelukkig, want hij zal laatst zich nog optreden met zijn eigen Jetris. Bijzonder verhaal, Gerard. Het is een heel bijzonder verhaal, ja, dat klopt. En Roel woont niks meer, hè? Die woont net meer optreden. En toen heb ik ooit in het verleden Hakkertje zei, Roel, dat moest nog 1 keer. En toen heb ik alcohol bewerken en die zei van, prik er eens even in. Hè? Van, hij maakt het gewoon. En toen zei er, daar wil ik 1 optreden en dan moet ik bij je met een muzikamer doen. Nou, dat is goed. En toen dachten wij al van, 1, 2, 3. Dus zit nou goed, dan wil ik er nog wel 2 bij. 3, dat is niks. Maar dan bent er een jongen geworden. Dus en dan hebben we hele mooie locaties gevonden om te spelen. En daar ben ik weer mee. En het is echt mooi dat hij dus, hij zongt ook op een hele andere manier als vroeger. Zeggen wij nou. Dat merken we nou. En dat vind ik gewoon geweldig. Hoe iepen en ja. Je ontwikkelingsstil en stil. Even muzikamer, maar ik even duiden. Je maakt een huiskamerconcert zo nou en dan. Dat doen we ook al een aantal seizoen. Met groot succes trouwens. Meestal is het uitverkocht. Om het even precies uit te lezen. Nou ja, en Jetris en Roel Slofstra zullen daar als special guest. Nee, die hadden spelen. Ja, die hadden al spelen. Ja. Maar dat zal een mooie meekwist hadden. Het kinderen ook. Oh, dat weer een prachtige beetje. Ja, dat weer een alweer. Dat weer ik samen uitverkocht in hele dag. Dat hadden we het klaar. Maar het is muziekhistorie, hè? Dat is muziekhistorie. Dus dat wonen wij graag in muziekkamer. En Frank en ik dan. Hè? Dus ja, dat is geweldig. Heel georganiseerd, denk ik. Even nog een keer optreden. Ja. Maar de meeste podia die wij bel, want ik bel ze dan. Ik heb sommigen aanskruien. Ja. En dat wie eigenlijk binnen daar doen. Ja. Dat is heel gek. De mensen dus we gaan wat materiaal maken, een stukje PR en dat hebben we gestuurd. En er weer een podium die bellen 2 uur en laten zeggen dat doen we. Ja. Klik, ga even online en het is klaar. Dus ja, het werk komt nou eigenlijk ook nog. Ja. We moeten nou nog al even wat reclames opzetten en daarom is dit ook mooi zelf. Ja. En we moeten erbij wezen en de cd verkopen, want we hebben nog wat cd's. Ja, ik zeg het, je hebt een hele koffer vol met cd's. Ja, we hebben 4 soorten cd's en die met de keer. Welke cd's bent? Dat weet ik ze niet. Pak straks bij. Ik kom straks bij die weer op. Brief geleid hebben we. Ja, maar toch de data even dwaan. Wat binnen de data eigenlijk? Maar ik zeg, ga je ze bij de hoorn of niet? Ik ga ze hier. Even snel, alle njogen. Alle njogen. Tresor, toonsdag 26 september. Ja. De Perelaar, Lange Lille, 3 oktober. 3 november in Mem, de muziekplaats bij Atje. In Boetenpost. Zaterdag 9 november in de Vier bij Bob de Boer in Koeien. Katharinekerk in Leuns, 7 november. En 20 november in Heemstraatstaten, dat is waar zit de Jonne. En 30 november sluiten we het al in de skiersteens bij Van Worden. En iedereen kan bij mij kaarten bestellen, behalve voor lunch, want dat is een kwestie van wie eerst komt, wie eerst maalt. Daar mag ik gewoon op tijd bijwijzen. Maar het kerk is genoeg hier, dus dat komt wel goed. En de rest kan gewoon op mijn 06. Jou straks zijn we terug. Ja, Google maar Gerrit Nijboer en dan komt het wel. Ja, nou goed, we nemen straks even pen en papier bij de hoorn horen, want dan kun je dat nummer even noteren. En alleen de vakanties bellen, hè, want toen krijgt het smoor ook. Maar we net Eddie Mulder. We gaan de naam del. Misschien is het leuk om Eddie Mulder te vragen, want du was les van Roel gewoon. Ja, als jongen hier eerst al. Wie is het? Ik denk het niet. Hier is een jongen, denk ik. Zingen. In die tijd hier ik voor de eerste les van Roel. En onder andere trouwens, ik heb van Piet Grin ik les en van Andries Lubach ik. 3 uitstekende leraren. En later ga ik nog een keer weer les van Roel gaan. En in die tijd kwam het voor dat Hans Kerkhoven uit Jetris waar ik onder oren. Want ik volgens mij uit dag oude dag jongen. En toen voelde ik mij de neus in de butter.
En toen ben ik in Alphen een jaar in Jutteres aan de gang geweest. Intensief op het songwerk en de instrumentatie en alles oefenen. En toen kwam ik er weer uit. Ja, en als ik het nog wij dan denk ik bij mezelf, dit wordt toch wel erg mooi. Ja, mooi hè? Ja. Prachtig. Dat les je aan. Hoe jong je? Best onbeschreven. Dan komt daar bij een toch wat deftige meneer misschien binnen, of juist net? Dat ken me net. Wie is die eerste indruk? Wist het nog? Ken me net zo goed. Wat zei je er? Wat zei je? Oude hip. Nee, maar als hij praat, dan wil ik al stel. Prachtig hoe hij articuleert, hoe hij dingen brengt. Ja, dat is weer. Als jongen, dan neemt je alles in die op was het krijgt. Van al mijn size dat ik les gewoon van verschillende leraren tot ongeveer mijn 14e. En toen werd ik natuurlijk dwaas, dus dan wou ik niks meer. En toen heb ik oren richtingen in. Hè. Dat is bij mij altijd net zo geweest. Oren richtingen kiezen en van alles mijn maatje. En dat is wat ik dien heb. Ja, het is wel eens in bands en juist cd's uit. Ja, ja. Vrij recent. Ja, mijn naaste is dan de CD Victory. En daar ging ik aanstek een stukje van spelen. Maar er zit een enorme flow op dit moment in. En dat komt net in de laatste plek doordat ik dit geweldig instrument heb. Want dat is een enorme inspiratiebron. Wat moet ik zeggen, jongen. Het is een wereld van muziek. Prachtig. Victory, nice cd's uit, dames en heren. Echt heel recent, want... Ja, hij is... Hoe lang? Ja, 14 dagen. 14 jaar, zat dat ik al 12 weken of zo. Ja. Doe eerst 12 nummers spelen. Aas is hier voor Victory. Aas niet voor Victory. Waar begint mee? Medieval drama. En dat is een beetje een nice stuk. En ik toch dat een beetje aansluiten bij de midgie. En Mike een beetje zeggen, mij danken aan Roel Slofstra? Jawel, dat mag je zeker wel zeggen. Ja. Mij danken aan Roel Slofstra. De hippie, zei het er zelf.
Dankjewel. Het volgende stuk is van mijn nice cd, die heet After the Work's Done. Mag ik even verstemmen. Wauw. Eddie Mulder, Victory is uit. Ik nog even uit vanwege die cd, maar dit weer in ieder geval prachtig mooi hebben toen een rol Slofstra. En een mooi nummer ik nog, dames en heren, wat een fantastische muzikant Eddie Mulder. Hij speelde onder andere met Jetris. En Jetris stelt straks nog 2 nummers aan. Ines Timmer had nog een a cappella voor u, maar we moeten nog even naar de top 100 bij het Oosterhaven. Zullen wij het afsluiten met de laatste 2 nummers? Ja. En een lied verhaaltje. Dan, we hebben het hekje ze krijgt nog 2 nummers neemt van een van de CD Postrestanten. Dat de eerste volslijn is maar eigen. Doe maar even kwarters was, want we herinneren wat op het eind. Oké, nummer 11.
Daar hebben wij een nummer op staan van Roel Slofstra. Dat heet Kruispunt. Dat zit op een cd mooi in september 1994. Dat we Roel zien. Comeback cd. Na 1980 doet de vrede de kaai bij de Koster maken hier. En dat zijn alle teksten van Siebe Krol. En oerzettings van Siebe Krol. Vooral uit de Deentwaai. Dat is een van de mooiste platen van die Roel ooit maken heeft. Net omdat ik Roel er een beetje beholpen heb. Maar gewoon, het is een fenomenale plaat. Gewoon, echt een geweldige comeback. En in dit nummer zit bijgelijks een prachtig arrangement van Kees Bielstra. Je bent wel bekend. En, nummer 1. Echt de nummer 1. Ja. Dan moeten we super een roffeltje hebben we geen drumstel staan. En dat is het nummer. En daar komt al het van mijn gevoel in bij elkaar. Dat is van diezelfde cd, mooi in september. Roel Slofstra zongt Siebe Krol. En dat is het nummer, het gouden lood van de zinnen. En waarom is dat nou de ultieme nummer 1 van mij in deze mooie Frieske Top 100 2019? Dat komt omdat het een geweldige tekst heeft van Siebe Krol. Het heeft een fantastische wijze van Nana Kalme. En Nana Kalme heb ik al eerder. Dat is wat mij onbelangrijk, maar altijd respect voor Eddie Mulder en al die oren. De tovenaarsleerling van Roel Slofstra. Ja. En dan wordt het ik nog op een voortreffelijke wijze wordt het spelen terug, zowel Roel als iemand die ik heel heek zitten en die de namen nog net neemt, Hans Kerkhoven. Ja. Maar die speelt op dreadnought gitaar daar een geweldige partij. Dus dat is voor mij de ultieme nummer 1 in de Frieske Top, mooie Frieske Top 100 2019. Yes, dankjewel, Beert Hoorstrauer. Waarom te lezen trouwens op de site van de academie. We gaan nog heel kwart. Ines, ontdijk nog even het woord, een creatief woord. Hier die de microfoon. Lid het maar jaren, a cappella. Ja, want mijn begeleider, ik skille juist er mij en ik zei hoe laat bist er morgen? En toen zei hij, oh, is dat morgen? En dus vandaar dat ik het a cappella zong. Jippie mij zelfs, zal het er altijd wezen. Het dreamhoes dat ik liep je kin. Dat ik mijzelf weer fijn en veilig ben. Het hoes dat ik is jonge kin. En lezen en het eerste bin. En harde sil van hem. Diep in mijzelf zal ik het veilig weten. Dat ik daar altijd blauwe zil. Dat ik eerst de oor weer fijn en lokkig ben. Vol moed en wil het leven. Werd hem jitten, net brutsen bin. En hoorde zil van hem. Want mijn huis is een huis, mijn feesters. Mijn huis is een huis van licht. Mijn huis is een huis van hopen. Mijn huis heb ik zelfs betoogd. Dank u wel. Van Roel, dames en heren, Ines Timmer. Wauw. Wat een vrouw, wat een vakvrouw, wat een stem. En we zijn er nog net, want als je dan zo'n speciale gast en een speciale groep uitnodigt, dan vind ik dat die het laatste muzikale woord krijgen en matten. Roel, maar we nog ergens op waarom komen? Nou, dit maak je nog eens een keer van. Jetris, zou ik zeggen. Jetris. Nog eens. Jetris. Ja, nee, is geweldig. Wel die mensen bedanken. En Joik bedankt. En Jetris bedankt. Wij praten, we hebben het al. Oké. Je moet nog spelen. Welke game het? Beurtzangje van Reiner van der Leest. Hoe de leefde zo sterk als een dik. En daarna? Hoe de leefde die de Sahara hitte weersteen kan. Hoe de leefde die de IJslandse kjeld weersteen kan. Is dat je leefde? Oké. Het laatste woord, dames en heren, van deze speciale, hele bijzondere Noorden Live. Ik bedank alvast Elsenien die je weer. Maar daarna wil ik me gewoon stil horen. Bedankt voor alle meewerking. Jetris, mij Roel Slofstra.
Als ik om Griekenlands kusten lie, vlam in het ijs het vuur. De week in winterheerskeppij, zegt ze mijn liefste uur. Tegen ik toch het Sahara-zon, naar frissens van de joen. Ik limk om die zinnenbrand, verst mij mijn leven boen. Ik zoek de koers al den dag, bij honger en bij frost. En alle nachten watten wij, naar glunens en naar frost. Op elke stoel, in ieder land, aller wegen jimmer om. Als ik een woeste Noorman ben, dus schrik van de oceaan. Ik maar in enkele wet verstier, die van mijn liefste van. Ik een vloske barones, maar jong spijderoos. Ik liet al in mijn gast met rust, mijn liefste in mijn hoes. Ik zoek de koersje al den dag, op alle open zee. En alle nachten wachten wij, naar deftig bouw, masker. Op elke stoel, in ieder land, aller wegen jimmer. Het laatste lied is weer een lied van Tine Mulder en dat heet Onverstaan. En dat komt uit de cyclus van de historie van Arje Wikstra. De mensen die kan je net leren om te leren van een oor. Die ben hardleers, zeggen ze dan in het Nederlands. Dan gaat het liedje hoor. Nou komt het goed. Gepje zet de bril op en... ja. Soms helpt geen redeneren, geen braaf filosoferen, geen toenoje, wees door eens fix. Het rintje uit de hand, berop op goed verstand, jouwt alle jaren niks. Die meide veldstemoosje is baas van de negotie, bepaald betalen over zijn levenslot. Die mij het onverstaan
Zet alles naar zijn hand, al gaat de oor kapot. Een mens mijzelf, mijn leien, is voor een oor, net mijen. Mild oer hem zelfs, maar oer de oren neer. Wat in zang zonder doet, wordt hier of let vrede broekt. De ein is het en kweer.